Dames en heren, mag ik de vergadering openen? Welkom allemaal. We hebben een waanzinnige agenda in omvang, laat ik het zo zeggen. En ik zou hem toch graag voor middernacht willen afronden. Ja, en dat lukt alleen maar als u dat ook wilt. Dus mijn verzoek is echt om bondig uw punten te maken, maar vooral ook om als u amendementen heeft, om moties, als u die gewoon gelijk wil indienen, dat helpt enorm. Dan kunnen die onmiddellijk onderdeel maken van de beraadslagingen en dan kan iedereen er ook weer onmiddellijk op reageren. Dus mijn verzoek om dat te doen. Welkom, had ik dat al gezegd? Dan nog een keer. De heer Ramaker is afwezig. We zagen even wethouder Agricola op zijn stoel, maar dat was een vergissing. De heer Ramaker die is nog steeds ziek en zoek. En nogmaals, het is allemaal niet ernstig, maar wel heel vervelend. We hebben één agenda punt 2, spreekrecht. We hebben één aanmelding ontvangen, dus de heer Fajon, als ik het goed heb. Bent u ergens? Ja, u mag gewoon naar de stoel, u weet hoe het werkt. En volgens mij, u wilde iets zeggen over de maatschappelijke waarde van sport en beweging. En volgens mij wilde u daarna ook nog eens een keer wethouder uitslag iets geven, klopt dat? Ja, ik geef u het woord. Oké, geachte voorzitter en leden van de gemeenteraad. Namens de Stichting Sportraad wil ik u de notitie de maatschappelijke waarde van sport en bewegen aanbieden. Omdat op 21 maart 2018 de volgende gemeenteraadsverkiezingen worden gehouden, heeft de Stichting Sportraad Dalfsen deze notitie opgesteld. Dat is gedaan ter inspiratie van uw fracties om het belang van sport en bewegen in onze gemeente nog beter voor het voetlicht te krijgen. Dat sport en bewegen zijn waarde heeft voor de maatschappij staat als een paal boven water. Dat sport en bewegen een essentieel onderdeel is van partijprogramma's, zou vanzelfsprekend moeten zijn. Maar helaas is dat niet altijd zo. De Stichting Sportraad Dalfsen verwacht met deze notitie uw fractie te ondersteunen om van sport en bewegen een belangrijk thema in uw partijprogramma te maken. Een van de speerpunten van de Stichting Sportraad Dalfsen de komende jaren is dan ook het bewegingsonderwijs op de basisscholen in onze gemeente. En dan vooral het ontbreken daarvan. Van de 18 basisscholen worden er maar 5 hiervan door een vakleerkracht het bewegingsonderwijs verzorgd. Iets waar wij de komende jaren een punt van gaan maken. Een ander speerpunt voor de komende jaren is het samen met de sportverenigingen verder uitwerken van de maatschappelijke rol van de sportvereniging. Komend najaar zal er ons over dit onderwerp een bijeenkomst voor de sportvereniging in de gemeente Dalfsen worden georganiseerd. Ook zal deze notitie u een doorlicht geven hoe wij als Stichting Sportraad Dalfsen aankijken tegen de verschillende manieren en mogelijkheden om sport en bewegen een nog betere plek binnen onze gemeentelijke samenleving te geven. Door de jaren heen heeft de Stichting Sportraad Dalfsen de gemeente Dalfsen gevraagd en ongevraagd advies gegeven over het beleid ten aanzien van sport en bewegen. Denkt u bijvoorbeeld aan het behoud van de buurtsportcoaches, het oprichten van het jeugdsportfonds en het behoud van de gymzaal Molendijk. Diverse maatschappelijke ontwikkelingen vragen om gedegen sport- en beweegbeleid. In het onderdeel De kracht van sport en bewegen voor Dalfsen formuleren wij een aantal aanbevelingen voor uw praktijkprogramma en eventueel toekomstig beleid. De Stichting Sportraad Dalfsen denkt dat er nog flinke stappen gezet kunnen worden om sport en bewegen meer prioriteit te geven in onze gemeente. In deze notitie vindt u hiervoor de voorstellen. Uiteraard zijn wij bereid te alle tijden u voor meer informatie te voorzien. Wij komen hiervoor graag een keer bij u langs om over de maatschappelijke waarde van sport en bewegen met u van gedachten te wisselen. En u er misschien van te overtuigen hieraan aandacht te geven in uw partijprogramma voor de komende gemeenteraadsverkiezingen. Hartelijk dank voor uw aandacht. Dank u wel, meneer Veel. U heeft ook nog iets wat u wilt overhandigen aan wethouder uitslag, klopt ja, dat? Ja, ik heb een van de noties hier voor alle partijen zijn enveloppen uitgedeeld volgens mij. Oké, okay, prima. En uw bijdrage komt ook op het rest te staan. Meneer Uitslag, misschien wilt u het even in ontvangst nemen. Dan kijk ik ook even de raad rond of er wellicht nog vragen zijn die u aan de heer Ferjon wil stellen. Is er nog behoefte aan vragen? Is dat niet? Uw verhaal is duidelijk, meneer Ferjon. En mag ik u ook vanuit deze plek danken voor al uw werk wat u in het kader van de Sportraad voor de gemeente verricht. Dank u wel, u en uw collega's. Dan ga ik naar agenda punt 3, de vragenronde. Die bestaat uit twee delen, zoals we weten. We beginnen met de mondelijke vragenronde, daarna de schriftelijke. Mondeling heb ik een vraag van de heer Lochtenberg over de kruising Hagenweg N35. Meneer Lochtenberg, mag ik u het woord geven?
Natuurlijk, voorzitter. Dank u. Het betreft het traject Koelmanstraat Hagenweg. Dat is een stuk van in de N35, ongeveer tussen Wietem en de Ganzenpan. Er zitten twee overgangen in dat stuk weg. En de een is bij de afslag Honorst en de een is net voor de Ganzenpan. Maar dan ontsluit een heel stuk Dalsons grondgebied aan de zijde van die weg. Hier als enige mogelijkheid en anders moet men over Zwolle. Daar gaat de vraag over. We vragen aandacht met name voor het kruisend verkeer over de kruising Hagenweg N35. De knelpunten in de N35 die worden eindelijk aangepakt. Dus de weg van Zwolle naar Raalte, Nevedal en verder. Aan de omleiding rond Wietem wordt hard gewerkt. En voor het ongelijk vloers maken van kruising Bos bij Raalte is de kogel door de kerk. De doorstroming op dit zogenaamde karrenspoor gaat er flink op vooruit. En dat is ook hard nodig, want de weg wordt zeker in de spits eigenlijk te druk voor een tweebaansweg. Om overstekende dieren te beschermen tegen het toenemende verkeer worden diverse beschermende kunstwerkjes aangelegd. Voor de problemen van overstekend school, werk, landbouw en buurtverkeer ter hoogte van de Hagenweg lijkt echter geen aandacht. Om veilig over te steken moet met name landbouw en snelverkeer of omrijden via Zwolle over de Maaslanden of wachten tot de rustige uren op de dag. De kruising N35 Hagenweg nemen tijdens de spits is levensgevaarlijk. Voorzitter, onze vragen zijn: herkent het college zich in de geschetste problematiek? De tweede, kan het college aangeven wat de mogelijke alternatieven zijn om veilig te kunnen oversteken op die kruising? En kan het college de bijbehorende investeringen in beeld brengen? Want wellicht kan vervolgens gezocht worden naar financieringsmogelijkheden. De fractie van de CDA zal haar kanalen richting hogere overheden benutten om de veiligheid van deze kruising ook daar onder aandacht te brengen. En we roepen andere fracties op, ook fracties met banden naar provincie en Rijk, hetzelfde te gaan doen. Dank u, voorzitter. Dank u wel, meneer Lochtenberg. Wethouder van Leeuwen, mag ik u het woord geven voor een reactie? Dank u wel, voorzitter. De vraag is of wij ons herkennen in de geschetste problematiek, dan is dat gedeeltelijk. In de spits gedurende de werkweek herkennen we dat. Echter op andere tijden zeker niet. Het is mogelijk om om te rijden. Je kunt namelijk naar het viaduct rijden en dan bij de Kanaaldijk onder het viaduct doorgaan. Daar is een hoogtebeperking van 3,70 meter, maar voor school, jeugd en personenverkeer is dat prima te doen. Het is een ritje van ongeveer 700 meter wat je dan moet omrijden. De weg is in eigendom en in beheer van Rijkswaterstaat. Dus op uw vraag of wij dat in beeld kunnen brengen, moet ik u even het antwoord schuldig blijven. En de opmerking dat het niet in beeld zou zijn, dat is niet correct, want in 2014, in het voortraject, zijn er een aantal varianten onderzocht. En in relatie ook met het kruispunt wat u noemde, Koelmanstraat. Bijvoorbeeld het afsluiten van het kruispunt Hagenweg. Daar heb ik toen destijds van gezegd dat ik dat niet verstandig vond, gelet op het feit dat de firma Fakkert daar zit en die toch echt een goede toegang moet hebben met hun vrachtwagens. Dan is er gekeken om een parallelweg aan te leggen aan de zuidwestelijke kant. U kan zich voorstellen wat dat met zich meebrengt met onteigening en een hele grote afstand. Er is ook nog gekeken naar een ongelijkvloerse kruising, maar die ongelijkvloerse kruising is daar ook niet eenvoudig omdat de weg omhoog gaat om met het viaduct over het kanaal heen te komen. En er is ook nog gekeken naar een verkeersregelinstallatie, oftewel verkeerslichten. Ja, en daar zijn ook weer voor's en tegens, want als je van het viaduct afkomt en je moet remmen voor een stoplicht, dan geeft dat ook weer problemen. Vervolgens is er ook gekeken van wat zou dat nog betekenen voor sluipverkeer naar Laag Zutem, wat ook niet onwenselijk is over die hele smalle wegen die daarachter liggen. En uiteindelijk is het laag op de prioriteitenlijst gekomen. Het beschikbare geld wat er was, dat was ook te weinig om de door Honorst zo gewenste tunnel aan te leggen onder de weg door, aan het einde van de Koelmanstraat.
En op dit moment wordt er dus uitvoering gegeven aan het verbreden van het stuk vanaf zeg maar de kruising bij de Wietermeerplas tot aan de Koelmanstraat. En er is geld gevonden om bij Raalte het punt bij de firma Bos aan te pakken, omdat daar ook veel files staan. De tussenliggende stukken is op dit moment geen geld beschikbaar bij het Rijk. Vanmorgen nog overleg gehad en de weg komt niet voor, net zo min als overigens de N36, toch ook een niet ongevaarlijke weg, komt niet voor in de top 50 van Nederland. De provincie probeert om op andere wijze de noodzaak naar voren te brengen en daar wordt gezamenlijk een lobby voor opgezet. Tot zover, voorzitter. Meneer Lochtenberg, aanvullende vragen of opmerkingen of kritiekpunten of anderszins? Nee, in ieder geval dank voor het uitgebreide antwoord. Is ook helder, duidelijk. Die omweg van 700 meter, is die ook voor breed landbouwverkeer gemaakt te nemen? Nou, het gaat om de hoogte van 3,70 meter. De breedte, dat valt wel mee, maar de hoogte is de beperking. Ja. Bent u met me eens dat die geen andere uitweg hebben uit dat gebied? Ik denk dat dat heel moeilijk is daar, ja. Dus? Ja, dan denk ik dat je verstandig moet zijn en oversteken op momenten dat het wel kan. Want ook de tunnelbak, daar hebben we het ook over gehad met de provincie en Rijkswaterstaat bij de Koelmanstraat. Daarvan heb ik aangegeven, realiseert u zich wel dat die hoog genoeg, of in dit geval diep genoeg moet zijn, voor het landbouwverkeer om daar ook onderdoor te gaan. En het zou dan een enkelbaans worden, dus je moet dat dan ook nog met stoplichten gaan regelen. Maar in elk geval moet je de diepte en de breedte hebben, zodat dat verkeer er gebruik van kan maken. En het was in combinatie met het al oplopende weg daar geen oplossing, want dat betekent dat je gewoon minder diep hoeft te gaan. Nee, dat was op dat moment was daar geen... er is gewoon geen geld voor. Klaar, zo simpel is het. Er is ook op van de afdeling hier gekeken van kunnen we dan misschien de weg onder het viaduct wat verlagen. Maar dan zit je in de kanaaldijk en als je die verlaagt en het kanaalwater komt hoog te staan, dan komen we ook weer van de regen in de drup. Dus op dit moment hebben we geen oplossingen. Ik wil anderen nog in de gelegenheid stellen om vragen te stellen. Ik wil er geen agendapunt van maken. Want u weet hoe complex dit soort onderwerpen zijn. Dan moeten we het echt apart agenderen. Anderen nog aanvullende vragen? Nee? Ik heb misschien een aanvullende opmerking. Want misschien krijgen sommige mensen de indruk dat het probleem is van de gemeente. Maar het is wel een rijksweg. En laten we proberen die boodschap daar te laten landen. Ja, ik heb begrepen van de heer Van Leeuwen dat hij dat ook daar ter sprake heeft gebracht en opnieuw zal doen. En het is een rijksweg, maar ja, onze burgers maken daar gebruik van, hè? Dus dat is het lastige. Dank u wel, wethouder. Dank u wel, meneer Rooijakkers. Ik ga naar het tweede punt toe en dat is ook van u. Dus dan mag u gelijk aan het woord blijven. Dat gaat over Jongdalfsen. Dank u wel. We hebben als D66 verschillende keren gevraagd naar de resultaten van de enquêtes die via sociale media onder jongeren zijn gehouden vorig jaar. En door de heer Van Martels is beloofd om de raad hiervan op de hoogte te stellen. En ook op de afdeling communicatie is mede door voor de communicatie van jongeren een aantal uren extra daarvoor gereserveerd. Ik kan het college ons informeren van de verschillende uitkomsten, de conclusies en in het algemeen de voortgang op dit gebied. Dat was mijn vraag. En misschien heeft het iets te maken met het vertrek van de heer Van Martels, maar we hebben dat antwoord nooit gehad. Dank u wel. Mag ik het woord geven aan de heer Uitslag? Dank u wel, voorzitter. Nou, vooraf misschien. We proberen Jongdalfsen, zo heet het inmiddels. Zoveel mogelijk in de communicatie los te koppelen van onze gemeente. En dus los te positioneren. Bijvoorbeeld om de jongeren niet zo heel veel met gemeente hebben. En nou ja, daar ben je zo geneigd om daar aan mee te werken. En eerlijk gezegd helpt het dan niet zo heel erg als we hier als gemeenteraad met regelmaat over dit onderwerp spreken, want dan wordt het alsnog weer aan de gemeente gekoppeld. Hè? Maar goed. Zoals u weet hebben we een pilot afgesproken van een jaar. Dat is nog niet om. En daarna gaan we kijken of we mee doorgaan of niet. Maar dan kan ik u ook meer vertellen over de rapportage die eruit komt en wat we eraan gehad hebben enzovoort. Maar even naar de inhoud. De resultaten die we
onderwerpen die we, waarbij we Jongdals inzetten, worden bij het betreffende onderwerp ook betrokken en verwerkt in het voorstel van het college. Voorbeeld, er is recent, as we speak, wordt een onderzoek gedaan naar armoede en jeugd. We zijn informatie aan het verzamelen via Jongdalfsen. In het najaar wordt het aan de raad aangeboden om daarover te spreken. En de resultaten van het onderzoek van Jongdalfsen is dan natuurlijk verwerkt. Daar hebben we dan als college een oordeel over gevormd. En dat zal ook afzonderlijk inzichtelijk worden gemaakt. En dus dan ziet u de onderwerpen. Dus we gaan niet apart over elk onderwerp wat de Jongdalfsen gedaan heeft met u communiceren. Dat doen we met geen enkel onderwerp, maar dat doen we dan altijd aan de hand van een collegevoorstel. Meneer Royakkers, aanvullende vragen? Nou, als ik dat goed begrijp, dan zullen we in dat collegevoorstel dan misschien voor het eerst separaat zien welke resultaten er uit het onderzoek door Jongdalfs is gekomen. Maar bijvoorbeeld er is vorig jaar ook een onderzoek geweest over druggebruik en dergelijke. Daar heb ik eigenlijk nooit wat van teruggezien. Met betrekking tot het onderzoek onder drugsgebruik is dat niet specifiek gericht op jongeren. Het is gewoon gericht op de gemeente. En als ik het goed heb, stellen wij als college komende dinsdag de rapportage vast. En dat betekent dat die daarna beschikbaar kan komen. Andere nog aanvullende vragen? Is niet zo? Mag ik het onderwerp sluiten? Volgende, dan ga ik naar de volgende agendapunt. Dat doe ik hiermee. Schriftelijke vragen van de heer Nijkamp over de dienstverlening van het GBLT. En de vragen zijn schriftelijk beantwoord, die staan op het RIS. En het reglement van orde is bepaald dat de vragensteller nader inlichting kan vragen. En daarvoor is nu de gelegenheid, meneer Nijkamp. Mag ik u het woord geven, als u daar behoefte aan heeft. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik wil graag nog wel een paar woorden aan wijden. GBLT, de organisatie die opgesteld staat, ook voor de gemeente Dalfsen, voor waardebepaling en belastingen voor de onroerende zaken. En de reden dat we de vragen gesteld hebben, ligt in het feit dat er een aantal kritische vragen en opmerkingen van inwoners ons bereikt hebben. Allereerst hartelijk dank voor de uitgebreide beantwoording van onze vragen. We hebben er goed kennis van genomen. En er blijven een paar punten over die ik graag nog met u wil delen. Niet in de zin van dat alles nu beantwoord moet worden, maar dan hebben we in ieder geval toch wel even onze punten daarop kunnen maken. En ja, misschien dat er dan een vervolg komt aan het einde van deze raadsperiode, want dat is blijkbaar het moment waarop we daar nader over met elkaar spreken. Eerste punt. Qua samenwerkingsdocumenten lijkt het allemaal goed voor elkaar. En toch, enerzijds concludeert u dat in de documenten die er aan de grondslag liggen het niveau van samenwerking voldoende is gespecificeerd. En even verder schrijft u op basis van de evaluatie dat de verwachtingen tussen gemeente en GBLT toch verschillen. Dat lijkt ons op zijn minst dan ook wel een serieus aandachtspunt. Het is goed dat er inmiddels een evaluatie is uitgevoerd en dat hier ook concrete leerpunten zijn geformuleerd. Een belangrijke bevinding is een niet goed werkend proces van informatieuitwisseling tussen gemeente en GBLT. Nou, verbetering van dit proces lijkt ons in ieder geval erg wezenlijk voor een goed functionerend proces. Dat raakt dan overigens, als je die gegevensuitwisseling niet goed op orde hebt, wel het punt van waar we ook een vraag over gesteld hebben, van de mogelijke ongelijke behandeling. Want wat als iemand ten onrechte geen aanslag heeft gehad? Dat kun je niet helemaal uitsluiten, gelet op de signalen die er tot nu toe liggen, ook vanuit het college zelf. Kan dit dan nog worden rechtgetrokken? Dat zou voor ons wel een vraag zijn. En aan de andere kant, als op basis van misschien onvolledigheden in gegevens ten onrechte te hoge belastingen zijn geheven, kan dat dan ook nog ambtshalve worden gecorrigeerd? Hoe kijkt het college tegen deze twee punten aan? Daar zouden we misschien nog een reactie van de wethouder op dit moment van willen hebben. Dan over kennisniveau en klanttevredenheid. Nou, misschien is dat wel een van de belangrijkste redenen waarom dat wij ook die kritische signalen hebben gekregen. Er staat ook in de beantwoording dat pas in 2018 daar de regel geldt dat alle functionarissen daar zijn opgeleid op een voldoende kennisniveau. Dat betekent dat dat tot die tijd niet het geval is. Wij zouden u willen vragen om toch ook met GBLT in overleg te treden om dat dit jaar nog voor elkaar te krijgen. En anders voordat volgend jaar zeg maar de campagne van beschikkingen en dergelijke losbreekt. Dan
En ik refereer even aan woorden die u zelf een paar jaar geleden in dit kader hebt gesproken. Eenmalig zou het wel eens kunnen zijn dat we naar een voldoende gaan in plaats van goed. Is er nu op dit moment ook voldoende bestuurlijke consensus dat we op korte termijn weer terugkomen op het niveau waar we als gemeente Dalfsen destijds zaten, namelijk op het niveau van goed? Laatste punt wat we nog graag even willen noemen is, en dat heeft betrekking op de genoemde objecten in onze vragen. U geeft ook aan van, nou, in verband met privacyaspecten kunnen we daar niet op ingaan. Daar hebben we ook begrip voor dat dat niet publiekelijk wordt gedaan. Maar er staat ook nog een andere zinsnede bij. En dat is namelijk dat wij dat uitbesteden hebben aan de GLWT en er zelf ook niks meer, aan die gegevens kunnen komen. Tenminste, zo hebben we het geïnterpreteerd. En dat zou wel een vreemde manoeuvre zijn, dat we dan blijkbaar bestuurlijk geen zicht meer hebben van wat er nou inhoudelijk gebeurt. Is dat een juiste conclusie? En als die conclusie juist is, dan vragen we ons af of dat een gewenste situatie is. Tot zover onze reactie. Dank u wel. Wethouder, heeft u alle vragen? En als ze te ingewikkeld zijn, kunt u ze ook nog altijd technisch beantwoorden, schriftelijk hoor. Die ruimte mogen we hem geven aan meneer Nijkamp. Wethouder van Leeuwen. Ja, u constateert, maar dat stond ook in de brief terecht, dat er verwachtingen zoals die bij GBLT lagen en bij de gemeente, dat daar een verschil lag. Daar zijn we druk mee bezig om dat uit de weg te ruimen. Het was overigens niet alleen van GBLT gemeente Dalfsen, dat was ook naar de overige gemeenten toe. Het proces van gegevensuitwisseling was inderdaad niet op orde. Er zat dan ook daar weer een verschil van verwachtingen. Dat is uiteindelijk ter 11e uur nog goed gekomen afgelopen jaar 2016. Mensen die ten onrechte geen aanslag hebben gehad, kan dat worden rechtgetrokken? Ja, voor zover ik weet kun je tot 3 jaar na dato, misschien zelfs al 5 jaar na dato, dat nog rechttrekken. En te hoge aanslag corrigeren? Ja, natuurlijk wordt dat gecorrigeerd. Als mensen bezwaar maken, dan kunnen we dat corrigeren. Er zijn er ook een paar die mij gebeld hebben en dat is naar volledige tevredenheid is dat opgelost. Dus die mogelijkheden zijn er, maar in het eerste geval verwacht ik geen actie van de mensen. Als ze geen aanslag hebben gehad, dan verwacht ik geen actie van de mensen. Maar als ze een te hoog hebben gehad, dan zijn ze van harte welkom om zich te melden. Voldoende naar goed, is dat mogelijk? Dat is even kort gezegd uw vraag. Er is geconstateerd dat het door de waarderingskamer als voldoende is gewaardeerd, het proces. En vanuit het algemeen bestuur hebben we de directie opdracht gegeven om daar alles aan te doen om dat weer naar goed recht te trekken. Zelf geen zicht meer op de gegevens. Ja, dat klopt. Dat hebben wij helaas moeten constateren. Daar waren we not amused over. En op dit moment is er een werkgroep bezig om te kijken in hoeverre we, gelet op de privacybescherming, toch tot weer die gegevensuitwisseling kunnen komen. Hoe ver die groep is, weet ik niet. De bedoeling is dat die in september rapporteren. Mag ik anderen in de gelegenheid stellen om eventueel nog aanvullende vragen te stellen voor zover aan de orde? Niet nodig? Meneer Nijkamp? Ja, ik dacht nog even de vraag over kennisniveau. Of dat het instrueren en opleiden van over kennis en vaardigheden, of dat naar voren getrokken zou kunnen worden. Er is op verzoek van het algemeen bestuur een traject ingezet, dat heet de GBLT Academy, waarbij een planning is gemaakt om de mensen te scholen, te bekwamen, waar dat nodig is. En ik wou even rustig GBLT de kans geven om dat tot een succes te maken. Er is geen reden om te verwachten dat dit invloed zou hebben, heeft het afgelopen jaar ook niet gehad, op het opleggen van de aanslagen. Is dat voldoende, meneer Nijkamp? Mag ik dan op dit moment wel, dank u wel. Ja, 4 vaststellingen van de agenda. En mag die in beeld? Ik ga hem niet voorlezen. Gaat u allemaal akkoord hiermee? Ja? En dan ga ik naar de akkoordstukken.
En dan krijg ik afronding fase 2 en start fase 3 cultuur is de spil. In de raadscommissie was unanieme steun voor dit voorstel. Er is nog aanvullende informatie toegezegd over de eis van de lokale inkoop en afspraak met Flash. Die is op rust geplaatst. En we gaan ervan uit dat er nog steeds een akkoordstuk is. Is dat zo? Ja? Mag ik een bestemming brengen? Kennis te nemen van de rapportage, uitvoering van fase 2 cultuur is de spil Nieuwe Leus en afronding van fase 2. De beschikbaar gestelde kredieten samen te voegen tot een krediet voor de realisatie van cultuur is de spil. De eerdere dekking uit de algemene reserve vrij besteedbaar aan te passen aan de gewijzigde voorschriften en om te vormen tot een bestemmingsreserve. En drie, de fase 3 van cultuur is de spil te starten. De opdracht voor de bouw, engineer en beeld te gunnen. Een aanvullend krediet van €749.000 beschikbaar te stellen voor de bouw en gerelateerde kosten. En voor het bedrag van €475.000 duurzaamheid en bestemmingsreserve te vormen ter dekking van de kapitaallasten en deze te dekken uit de algemene reserve vrij besteedbaar. Het bedrag van €274.000 bouwrijpe projectorganisatie te dekken uit de algemene reserve vrij besteedbaar. Een krediet van €45.000 beschikbaar te stellen voor onderzoek en aanvullende kosten. Een krediet van €200.000 beschikbaar te stellen voor cultuurhuis De Spil. En het totale bedrag van €245.000 van de onderdelen 4 en 5 te dekken uit de algemene reserve vrij besteedbaar. U gaat ermee akkoord? Voorzitter. Voorzitter. Ja? Zoals bekend stem ik niet mee. Oh ja, meneer, u stemt niet mee op dit punt. Daar bent u buitengewoon consequent in. Neem me niet kwalijk. Laat ik dat dan gezegd hebben. Dat u niet meestemt. Mag ik de anderen vragen of ze hiermee instemmen, ja of nee? En dat doet dus iedereen met algemene stemmen aangenomen. En de heer Meijerink heeft niet meegestemd. Voor de mensen op de tribune, maar ook thuis, u vraagt zich misschien af waarom ik dat allemaal zo voorlees. Dat doe ik niet omdat ik dat leuk vind, voor alle duidelijkheid. Want ik vind dat heel erg vervelend. Maar ik doe dat omdat ik dat moet. En ik moet dat omdat het wordt opgenomen op de band. En dat is de manier waarop het is vastgelegd voor later. Dus dat is de reden waarom ik dat doe. En ik maak me er af en toe een beetje van af, zoals u gemerkt zult hebben. Naar agenda punt 6, detailhandelstructuurvisie. En naar aanleiding van vragen over de gebruikte cijfers is een kleine wijziging doorgevoerd. Deze is geel gearseerd. De raadscommissie was akkoord. ChristenUnie en PvdA hebben een stemverklaring. En die wilt u afgeven, neem ik aan. Meneer Wildfank. Ja, de stemverklaring staat er veel meer op de vraag die werd gesteld aan het eind of een passage uit het rapport zou kunnen worden geschrapt. En ik heb het stuk niet meer nagelezen, het is een akkoordstuk, maar ik ga ervan uit dat de passage waar het over ging, ging over de zondagopenstelling, dat die is blijven staan. Daarmee zou mijn stemverklaring dan ook voldoende zijn. Oké, meneer Nijkamp. Ja, over dezelfde passage willen wij ook graag een stemverklaring afgeven. Dus als ik dat nu mag doen. Ja, graag. Ja. Alsjeblieft. Het gaat inderdaad over de aanbeveling die in het rapport staat over de zondagsopenstelling. Om te onderzoeken of die verruimd zou kunnen worden. En we hebben in de commissie gevraagd om deze passage te schrappen uit deze structuurvisie. Maar daarvoor was geen draagvlak. En bovendien werd ook nog opgemerkt dat er al sprake zou kunnen zijn van geschiedvervalsing. Natuurlijk een boeiende exercitie. We hebben die passage nog eens goed doorgelezen. En nog belangrijker in zijn context. De passage is een onderdeel van de uitwerking van het centrumgebied Dalfsen. En in die paragraaf staan allerlei prima passages. En dan komt er in één keer de aanbeveling voor een heroriëntatie op de zondagsopenstelling uit de lucht vallen. Het schrappen ervan is onzinsdienst dan ook geen geschiedsvervalsing, maar alleen een kwestie van beoordeling of je in de toekomst zaken anders wil. En in die zin zou het eerder een geschiedschrijving zijn dan een geschiedvervalsing. In de reactie in de commissie geeft het college aan rekening te houden met de afspraken in het coalitiedocument. Maar laat wel de aanbeveling staan. En in het coalitiedocument staat ter bescherming van de lokale middenstand zijn wij tegen verdere invoering van koopzondagen. Wilt u naar een conclusie gaan? Want dit is geen stemverklaring meer, dit is een nieuwe discussie. Tegelijkertijd vinden ook de coalitiepartijen dat deze aanbeveling moet blijven. En dat is dan een gegeven op dit moment. Maar wij zouden in ieder geval toe willen naar het vaststellen van de structuurvisie zoals die voor ligt. Maar zullen op de passage, zoals net verwoord, om genoemde redenen geen steun verlenen.
Dank u wel. Oké, dank u wel. Dat was de conclusie. Ik wil niet de discussies opnieuw openen. Hè? Dus met het stellen van vragen. Nee, dat heeft u niet gedaan. Maar ik zag al dat de wethouder de microfoon wilde grijpen. Dus ik kijk u nu aan. Maar dat hoeft allemaal niet. Het is alleen maar een stemverklaring. En die is gehoord en die staat in de boeken. Dan breng ik het nu in stemming. Dan komt die voorstel is de detailhandelsstructuur vast te stellen en het incidentele uitvoeringsbudget van 20.000 euro te betrekken bij de integrale afweging bij de perspectiefnota 2018. Wie is daarvoor? Dat bent u allemaal. En daarmee is dat met algemene stemmen aangenomen. Dan ga ik naar de definitieve jaarrekening 2016. Dat is ook een akkoordstuk. Geagendeerd onder de voorwaarde dat de controleverklaring zal worden ontvangen. Dat is gebeurd en die is goedkeurend en is samen met het definitieve verslag van bevindingen bij de stukken geplaatst. En ook is er nog aanvullende beantwoording van vragen van D66 op het risico gezet. Dus volgens mij kan ik een stemming brengen. Is dat zo? Kijk even rond. Ja? Definitieve jaarrekening 2016. Voorstel is de definitieve jaarrekening 2016 vast te stellen. 2. Het rekeningsresultaat 2016 van 233.000 euro, 233.017 euro als volgt te bestemmen. 1. Een bedrag van 212.300 euro uit het rekeningsresultaat in te zetten voor de budgetoverheveling naar 2017, waar in 2016 geen dekking vanuit de reserve tegenover stond. En 2. Een bedrag van 20.717 euro uit het rekeningsresultaat te storten in algemene reserve vrij besteedbaar. 3. Een bedrag van totaal 719.000 euro als budgetoverheveling uit 2016 in te zetten in 2017. Hiervan is 506.700 euro reeds als claim in de reserve vastgelegd. 4. De algemene reserve grondexploitatie voor 1.601.486 euro vrij te laten vallen en te storten in de algemene reserve vrij besteedbaar. 5. 134.473 euro aan resterende claims op de reserve te laten vrijvallen en te storten in de algemene reserve vrij besteedbaar. 6. De begroting 2017 conform de bijlagen te wijzigen, inclusief de verschuiving binnen de reserves. En 7. Kennis te nemen van de controleverklaring en het verslag van de bevinding van de accountants. Wie gaat ermee akkoord? Dat doet u allemaal. En dat is fijn. Dan gaan we naar agenda punt 8. Eerste bestuursrapportage 2017. Mag die ook een stemming brengen? Wethouder had toegezegd de memo te integreren in het voorstel om nog een nuancering op te nemen over de verwachte meevallers. En die zijn geel gearseerd. Is dat verkeerd op beeld? En is nog steeds een akkoordstuk? Ja, er staat verkeerd op beeld. Er staat een verkeerd bedrag op het plaatje. Dat kan niet. Dit is. Dan ga ik niet voorlezen wat daar staat, maar ga ik voorlezen wat hier staat. Want dit is namelijk het geel gearseerde en zo moet het. U moet mij maar geloven. Voorstel. 1. De eerste bestuursrapportage 2017 vast te stellen. 2. Het incidentele nadeel van de eerste bestuursrapportage 2017 vast te stellen op 309.000 euro en dit ten laste te brengen van het resultaat. 3. De begroting 2017 te wijzigen door vaststelling van de bijgevoegde 14e begrotingswijziging conform de tabel op bladzijde 39-40 van het boekwerk / bestand eerste bestuursrapportage 2017. 4. Met betrekking tot de investeringen, zie toelichting op bladzijde 34 tot en met 36 de onderstaande wijzigingen door te voeren en de financiële consequenties hiervan te verwerken in de perspectiefnota 2018a. Het kredietbebakeningswagen af te sluiten en af te ramen. B. Het krediet personeels- en salarisadministratie bij te ramen. C. De kredieten Bossinglerschaar buitengebied en Renault Master wijkteam buitengebied af te ramen en deze opnieuw op te nemen in de investeringsplanning jaarschrift 2019 en D. Het krediet Schafwagen langzaam verkeer af te sluiten. Gaat u daarmee akkoord? Dat doet u allemaal en dan is die met algemene stemmen aangenomen. Ik stukken. En dan zit ik bij agenda punt 9, Jachtlust Allee. Onderwerp is volgens mij uitgebreid in de orde geweest in de commissie. Alle fracties hebben gekozen voor een alternatief. Gemeentebelangen, CDA, Partij van de Arbeid en VVD kozen voor variant 2. Zonder een rotonde bij het Zandspeur. Het college heeft het voorstel daarom aangepast op die manier. Na de commissiebehandeling is er nog een reactie ontvangen van de industriecombinatie Nieuw-Leuzen en van plaatselijk belang. Kunt u in uw beraadslagingen betrekken als u dat wilt natuurlijk. Ik stel voor bespreking in twee rondes. Ik stel het wel voor... in de persoonlijke overtuiging dat er al heel veel gezegd is.
Dus u hoeft niet alles wat u een keer eerder gezegd heeft nog een keer te zeggen. Maar we doen het wel in twee rondes. Dus eerst nog eventuele vragen en daarna opinierend en dan pas stemming. Wie van u mag ik voor de vragenronde nog het woord geven? Meneer Koetsier, CDA. Ja, dank u voorzitter. Er zijn twee vragen die we nog niet aan de orde hebben gehad volgens mij. De eerste is, heeft het college inzicht in de verkeersstroom rondom de jachtluster alleen? En dan met name richting het industrieterrein De Grift. Heeft die voldoende capaciteit als het terrein volledig ontwikkeld is? En de tweede vraag is, hoe kijkt u aan tegen een extra afslag voor De Grift aan de westzijde? Dat is het, dank u. Anderen nog? Meneer Veldhuis, CVD. Nee, ik had dezelfde vraag. Ik was ook benieuwd naar de reactie van de prima. Collega. Anderen nog? Meneer Jutte. Ja, voorzitter. Ik zou met de woorden ook uit de mond. Die vraag hadden we heel graag gesteld om aan de noordzijde van de industrieterrein eventueel een extra inrit te creëren. Of te polsen is bij de provincie. Of daar mogelijkheden toe zijn. Dank u wel. Anderen nog? Niet? Ja, voorzitter. Meneer Beltvank, korte vraag. Er is een inbreng, zoals u al zei, van plaatselijk belang over de rotonde aan Zandspeur. Ik zeg er gelijk bij, ik zie nog niet direct heel sterke argumenten die de punten die door de adviseurs die u hebt gehanteerd, die dat anders zouden maken. Maar ik wil u graag om in uw reactie, want die gaat u geven, ook daar even op in te gaan. Wethouder, twee punten. Rotonde, wel of niet, of niet wat uw opvatting daarover is, en de ontsluiting van de Grift. Ik begin even met, hebben we inzicht in de verkeersstromen richting De Grift? Het antwoord is ja. Voor zover ik weet zijn die ook met u gedeeld in januari, februari, want we hebben toen onderzoek verricht. Is dat toereikend? Volgens ons moet dat ruimschoots toereikend zijn, ook als De Grift nog verder uit gaat breiden. Belangrijkste ontsluiting van De Grift is immers gericht op de N377 en maar een klein deel loopt via de Jachtluster Allee. Een extra afslag De Grift aan de west- of noordwestzijde moet ik eigenlijk zeggen, daar hebben we al oriënterend eens naar gekeken. Dat ligt nog niet zo eenvoudig en we hebben daar absoluut de medewerking van de provincie bij nodig, maar dat had u zelf ook al aangegeven. Het zal afhankelijk zijn van de verkeersmodellen die er op dit moment laten op dit moment zien dat er ruim voldoende capaciteit is om het verkeer af te handelen via de Jachtlusterallee en de bestaande rotonde. Ja, er is enige verkeersdruk bij die rotonde, maar dat is beperkt tot een half uur in de spits. We hebben ook opnames gemaakt bij de firma Arcabo. Als die uitgaat, dan duurt het 5 minuten en iedereen is weg. Ja, ik snap dat dat voor omstandigheden in onze omgeving, dat men dat als wat druk ervaart. Maar ik heb andere ervaringen, laat ik het maar zo zeggen. En de meeste van u waarschijnlijk ook wel. De Partij van de Arbeid vraagt nog even naar de rotonde Zandspeur. We hebben die mogelijkheid vanuit het participatietraject mee opgepakt en ook mee uitgewerkt. Er zijn een paar bezwaren. Niet in de laatste plaats. Politie, Veilig Verkeer Nederland, die hebben aangegeven dat daar geen enkele noodzaak toe bestaat. En we zullen daar gronden ook weer moeten verwerven om het te kunnen realiseren. En daar gaan dan ook wel weer een paar bomen voor sneuvelen. Ik zeg het met enige aarzeling, maar dat is de overweging waarom wij hem niet naar voren hebben gebracht. En trouwens, u als commissie heeft dat ook niet gedaan. Dat was het, voorzitter. Is dat afdoende, meneer Wildfank? En ook anderen? Voorzitter, goed zie je. Mag ik een kleine aanvulling geven? Onze vraag is speciaal gericht eigenlijk op een stukje op het industrieterrein waar de fietsen straks langskomen. Om zeg maar, daar de veiligheid wat groter te maken door het vrachtverkeer uit De Grift de andere kant op de N377 op te laten gaan. In plaats van de fietsen, het fietspad te kruisen. Dus als je daar rekening mee wilt houden. Ja, ik begrijp uw opmerking. Maar we hebben in goed overleg er nou juist voor gekozen om aan de van deze kant uit gezien de linkerzijde een gescheiden fietspad aan te leggen.
En pas, dan doe ik het even uit mijn hoofd, voorbij Arcabo de weg over te gaan. Zodat er zo min mogelijk hinder zal zijn. En die hinder die is voor een belangrijk deel beperkt tot de spitsmomenten. Voor het overige is het fietsverkeer daar niet erg druk. Ik wil best naar de toekomst toe, oriënterend daar eens met de provincie over van gedachten wisselen. Dat is niet iets voor de korte termijn. Dan moet echt de grift nog veel verder ontwikkeld worden. En dat is ook helemaal afhankelijk van wat voor bedrijven zich daar nog gaan vestigen. Als die verkeersdruk toeneemt doordat de firma Westerman aanzienlijk gaat uitbreiden, dan ontstaat er een andere situatie dan dat daar een heel groot bedrijf komt met maar 12 man personeel. Dus ik ga daar nu nog niet een uitspraak over doen. Volgens mij is de reactie van de wethouder volkomen duidelijk. Meneer Veldhuis, tot slot op dit punt. Ja, ik heb nog één aanvullende vraag voor de wethouder. Dat gaat over die ontsluiting bij de N377. U zegt van misschien moeten we dat nu nog even niet doen. Mijn vraag is wel, zijn we voldoende voorbereid zeg maar, op de toekomst daarin? Dus als straks de grift wel veel groter gaat worden, hebben we dan eventueel nog een afslag daar nodig? Wethouder. Ja, zoals ik al eerder zei, de verkeersmodellen, de huidige verkeersmodellen, geven aan dat een afwikkeling via de huidige rotonde prima kan. Dat daar af en toe een andere beleving is van mensen, dat begrijp ik. Maar of dat de noodzaak rechtvaardigt voor een nieuwe aansluiting op een andere plek. U moet zich wel realiseren wat dat allemaal met zich meebrengt, want je zult die vaart over moeten. En dat wordt geen simpele en eenvoudige oplossing. Volgens mij is de wethouder heel helder. Hij ziet het probleem in onvoldoende mate om dergelijke inspanningen en investeringen te kunnen verantwoorden. Dat is volgens mij wat hij zegt. Ik kijk even rond. Hebben de beeldvorming scherp en helder? Is dat zo? Mag ik naar de opinierend gedeelte toe? Meneer Jutte, mag ik u als eerste uitnodigen? Dat mag u, voorzitter. Wij zijn blij met het aangepaste voorstel van het college. In de commissie hadden we aangekondigd om eventueel met een amendement te komen om het voorstel aan te passen, maar dat is dus nu niet meer nodig. Het voorliggende voorstel voldoet aan onze wensen en kan rekenen op een breed draagvlak bij onze inwoners. Ik wil nogmaals benadrukken dat we begrip hadden voor het eerste voorstel van de wethouder en zijn argumenten om het gemiddelde verkeers- en vervoersplan te volgen. Voorzitter, onze fractie gaat akkoord met dit voorstel zoals het voor ligt en hoopt op een spoedige uitwerking en uitvoering van een vernieuwde en veilige jachtlustallee. Dank u wel. Dank u wel, meneer Jutte. Ik ga gelijk door naar meneer Koetsier, CDA. Ja, dank u, voorzitter. Net als in de commissie, drie criteria op basis waarvan wij tot besluit zijn gekomen: veiligheid, landschappelijke waarde en kosten. Op basis van deze drie criteria kiezen wij voor het voorstel van het college. En ik wilde graag nog aan toevoegen, wij hebben ook gekeken naar de consequenties voor de grift. De industrie en werkgelegenheid is ook belangrijk voor ons, voor onze gemeente. Wij verwachten dat de doorstroming en de passeerbaarheid van de Jachtlusterallee verbetert door het voorstel. Doordat de weg iets breder wordt, wat bomen gekapt worden die dicht op de weg staan en een fietspad verlengd wordt. Wij denken ook dat de rotonde bij het Zandspeur in combinatie met de 60 kilometer weg niet nodig is. Verder is de beantwoording ten aanzien van de ontsluiting van de grift wat ons betreft voldoende. Dus wij stemmen van harte in met het voorstel van het college. Wij wensen u veel succes bij de uitvoering. Dank u. Dank u wel. Meneer Nijburg, ChristenUnie. Ja, kort voorzitter. Volgens ons is de weg pas echt druk op zondag als de kerk uitgaat. En voor de rest zijn we zeer content met het voorstel wat het college heeft gedaan op dit moment. Dat scheelt ons een amendement maken. Dank u. Dank u wel, meneer Nijburg. Volgens mij heeft u daar ook gewoon feitelijk gewoon gelijk in, hoor. Ik hoor de mensen wel lachen, maar zo is het gewoon. Meneer Wildvank. Ja, dank u wel. Ja, er is behoorlijk wat discussie geweest rondom dit onderwerp. En terugkijkend kan je er natuurlijk van alles van vinden. Maar er ligt nu een voorstel op basis van een heleboel, interactie. En we zijn blij dat het voorstel er ligt zoals het er nu ligt in aangepaste vorm.
De vraag die nog wat open was gebleven ten aanzien van die rotonde bij het Zandspeur, want die was wat ten onder gegaan in het geweld rondom al die bomen. Die was wat open blijven liggen. Die is net wat ons betreft voldoende beantwoord. En is ook in lijn met datgene wat de adviseurs van het college daarover gezegd hebben. Dus wat ons betreft bij deze hartelijke instemming met het voorstel zoals het er ligt. Dank u wel, meneer Wildfang. Meneer Rooijakkers, D66. Dank u wel, voorzitter. In de commissie zijn er heel veel woorden aan vuil gemaakt en er is vast gediscussieerd en met het goed resultaat waar wij ons volledig achter scharen. Meneer Veldhuis. Dank u, voorzitter. Ja, VVD is ook blij met het voorstel zoals het er nu voor ligt. Die 60 kilometer variant, daar gaan wij in mee. De bezwaren die we ook horen voor, we zijn straks minder goed, kunnen we de griften ontsluiten. Wij denken dat straks met de nieuwe toegang die er straks ligt bij Zwolle en in combinatie met de N377 tot de ontsluiting langs die kant prima gaat. Als we nog even teruggaan naar de rotonde, die blijft voor ons ook niet nodig. We hebben prima rotondes liggen bij de Beatrixlaan en bij de Jachtluster Allee. We denken dat dat voldoende moet zijn, dus wij stemmen in met het voorstel. Dank u wel. Dan ga ik u in stemming brengen. Als hij in beeld mag komen, daar staat hij. Agenda punt 9, Jachtluster Allee. Voorstel is 1, kennis te nemen van de notitie uitwerking variant Jachtluster Allee. 2, te kiezen voor de varianten 1 en 2. 3, bij de vaststelling van de begroting 2018-2021 een bruto krediet beschikbaar te stellen van 1.818.000 euro. En netto is dat 1.455.000 euro. 4. Hiervoor in 2017 een voorbereidingskrediet van 100.000 euro beschikbaar te stellen en de dekking hiervan mee te nemen bij het totaalkrediet. 3. De structurele kosten ad 58.200 euro te verwerken in de begroting 2018-2021. En 6. Het college te verzoeken de herinrichting van de Jachtluster Allee in uitvoering te nemen. Wie van u gaat ermee akkoord? En dat doet u allemaal. En dat is met algemene stemmen. En daarmee is agenda punt 9 er doorheen. Dan kan ik me voorstellen dat er mensen zijn die speciaal hiervoor naar toegekomen was. U bent natuurlijk van harte uitgenodigd om ook nog de rest van de avond bij ons te blijven. Het allerspannendste en interessantste onderwerp komt namelijk nu. Maar, mocht u denken, ik wil graag naar huis, voel u vrij. Absoluut. U tussentijds mag, dit is niet de kerk, meneer Nijburg, tussentijds mag je gewoon naar buiten. En dan ga ik naar agenda punt 10. Dat is de keuze voor de locatie het jonge ontmoetingspunt in Dalfsen. En het voorstel heeft de nodige discussie opgeleverd in de commissie. Dat was erg levendig. Het CDA was positief. D66 en PvdA kunnen niet instemmen. En gemeentebelangen, ChristenUnie en VVD hebben het oordeel in beraad gehouden. Wethouder Uitslag heeft toegezegd dat hij nog voor de vergadering in gesprek gaat met belanghebbenden in het stationsgebied. En dat is gebeurd volgens mij. En het verslag is op het rust geplaatst. Ook de Nederlandse kampeerautoclub heeft nog een reactie gestuurd. We hebben een bespreking in 2 rondes. Eventuele vragen eerst en daarna een opinierende ronde. Wie van u mag ik nog het woord geven voor aanvullende vragen? Is dat mevrouw Lasch. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik heb 2 vragen. En de eerste vraag is of er al meer bekend is over de precieze locatie die de wethouder voor ogen heeft voor de job. En de tweede vraag gaat over het gesprek wat net genoemd is. Kunt u zeggen wat het gesprek met onze wethouder heeft opgeleverd? Het gesprek met de uitbaters van het oude station. Dank u wel. Oké, gesprek uitbaters oude station. Meneer Kouwe, CDA, heeft u nog aanvullende vragen? Nee, voorzitter. Nee, mijn vraag is al gesteld door de mevrouw Lasje. Anderen nog? Meneer Veldhuis, VVD. Dank u, voorzitter. Ik zie in de stukken zie ik staan dat er goede ervaringen zijn met betrekken van ouders als er sprake is van overlast. Ik geloof dat dat in het verslag stond wat u gehad heeft met de uitbaters van het station. Op welke wijze gebeurt dit? Daar zijn we benieuwd naar. En waar we benieuwd naar zijn is van de wethouder geeft aan dat er een aantal bezwaren zijn ingebracht door de verschillende partijen. En welke maatregelen wilt u treffen om aan die bezwaren tegemoet te komen? Dat waren onze vragen. Ja, heb ik daarmee alle vragen? Wethouder Uitslag. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik ben op een pad gestuurd vanuit de commissie om het gesprek te voeren met betrokkenen. Naar aanleiding van
Het draagvlak, zoals het in het raadsvoorstel genoemd was, op basis van een gesprek wat in april is geweest. En het bezwaar van wat recentere datum. Nou, we hebben een gesprek gehad met de betrokkenen. De politie en Smonde waren er ook bij aanwezig. Het is een goed open gesprek wat mij betreft. We hebben ook de zorgen gehoord en nadrukkelijk verkend met elkaar. Ik heb de uren daarover geïnformeerd. Een aantal vragen die dan komen. Hè. Is de exacte locatie al bekend? Welke maatregelen gaat u nemen ten opzichte van de geuite bezwaren? En hoe zijn de ouders betrokken bij de positieve ervaringen? Nou, om het laatste te beginnen. Dat is de positieve ervaringen die zijn vanuit de jeugdagent vanuit Lemmelenveld. Waar met de ouders van en met de jongeren gesproken is, maar ook met de ouders van de jongeren. Via WhatsApp-groepen enzovoort. En dus is er ook overlast, is er ook commentaar. Dan worden die ouders ook gewoon geïnformeerd en ingelicht. En vindt daar ook de dialoog mee plaats. En dat is tot tevredenheid van zowel de agent, maar ook als van de ouders. Het is niet dat die ouders geen zicht op de kinderen willen hebben. Misschien wel juist wel heel graag, hè, maar is op deze manier wel goed geborgd. Exacte locatie? Nee. Zoals ik in commissievergadering al aangegeven heb. Heb ik wel een idee, maar wil ik juist op basis van de bezwaren die er zijn, op basis van het gesprek wat ik gehad heb, verkend heb, de brief die binnengekomen is, juist in overleg met betrokkenen, de exacte locatie uitwerken. En die locatie moet dan aan een aantal grote bezwaren, zoals het kruis met het fietsverkeer, wat vanaf de brug naar het station gaat, als even het belangrijkste wel. Dat moet eraan tegemoet komen. De andere kant is, ik ga samen met de jongeren daar stevige afspraken over maken. Ik hoor ook graag van u of u daar al een signaal over heeft van de zorg in ieder geval dat dit erop genomen is. Ik ga daarnaast ook goed toezicht organiseren. SMON, politie hebben een echte medewerking al toegezegd. En daarnaast ook stevige handhaving. Als ik afspraken maak met iemand en iemand komt zijn eerste keer na. Dan heb je nog plek ruimte voor verbetering. Kom je de tweede keer na, dat is mijn tijd ook einde verhaal. Dan is hij weg en dan is het ook klaar. Ik denk niet dat ze weggekomen. Ik heb echt vertrouwen in de jongeren. Ik heb ze ook gesproken. Hun initiatief, hun job. Het is nog een keer onderstreept door de SMON, door de politie. Voor het belang van een dergelijke plek. Ze hebben het ook ondersteund in de zoektocht en de verkenning van de verschillende varianten. Ook onderstreept om juist het zicht te houden op de groep, maar ook in gesprek te kunnen blijven met de groep. Hè? Om te kunnen bijsturen, om te voorkomen dat er juist overlast ontstaat. Nou, binnen de verkenning, wat ik al aangaf, binnen de locaties is er verkenning geweest. Dus, nou, deze is naar boven gekomen als de meest geschikte locatie. Daarbij zal het college ook graag voor de zomer plaatsen, hè? Zodat het echt een einde kan komen aan een heel lang traject wat de jongeren doorlopen hebben. En daarvoor is besluitvorming vanavond nodig. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, meneer Uitslag. Nog aanvullende vragen naar aanleiding van de reactie van de wethouder. Alle informatie ligt op tafel. Meneer Rooijakkers, D66. Ja, ik heb de wethouder gehoord over goed overleg, over toezicht, over two strikes out, zouden de Amerikanen zeggen. En dat soort zaken. Dus dat geeft me wel vertrouwen. Ook het feit dat hij zegt van het is hun job. Aan de andere kant heb je natuurlijk ook wel begrip voor zorgen die omwonenden en mensen hebben. En mensen die daar een boterham verdienen. Ik geloof dat de wethouder dat ook wel heeft. Maar in die zin zou ik er wel voor pleiten om inderdaad op die manier kort op de bal te spelen. En als er zaken zijn die niet goed zijn, om dan gewoon in te grijpen. Dank u wel. We gaan daarmee de opinierende ronde in, denk ik. Hè? Want dat... Ik heb nog één. Ik dacht dat het een vraag zou zijn, maar. Ik bedoel het niet verwijten van meneer Rooijakkers. Ik heb een hele korte vraag, als dat even mag. De wethouder zei iets net over de ervaringen die zijn opgedaan in Lemmelenveld. Zeer tot tevredenheid van de jongeren en de ouders, hoor ik. Maar ik was even benieuwd wat de omwonenden daarvan ervaren. Zijn die er ook tevreden over? Nou, een concreet voorbeeld wat genoemd werd. Wat me in eerste instantie verbaast, maar het vertrouwen ook in jongeren juist wel sterkte,
is dat op een bepaalde plek waar jongeren veel hingen, enorm veel rotzooi lag. Nou, daar is juist ook het gesprek over gevoerd en ook zijn ze ook aangesproken. Daar worden ze ook op aangesproken als er weer rotzooi ligt. En wat nu gebeurt, is dat jongeren een zakje meenemen van huis, rotzooi meenemen. En op het moment dat iemand daar rotzooi neerlegt, zullen ze ook elkaar op aanspreken. En dus is die plek een stuk rotzooivrij geworden. Nou, een van de voorbeelden die ik gehoord heb van de jeugdagent. Maar en zijn de omwonenden dus tevreden? Moet ik dat hieruit afleiden? Over de rotzooi zeker. Over geluid heb ik wel gehoord dat er iets meer overlast is. Maar als ik kijk naar de overlast die ervaren was voor die tijd, is die echt enorm teruggedrongen. Volkomen geluidsloze jongeren schijnen zeldzaam te zijn. Nee, dat begrijp ik. Maar mijn vraag was, er zijn hier al de drie partijen aan de orde en er werden er noemde maar twee. En ik vond die derde niet onbelangrijk. Absoluut. Anderen nog? Heer Royak, u was in feite met de opinie begonnen. Ja, maar is prima. Gaat u ermee door als u wilt. Dan geef ik u als eerste het woord voor de opinie aan de ronde. Niet? Nee, u neemt het woord gewoon niet. Wie mag ik het woord geven dan? Mevrouw Lasje. Ja, dank u wel, voorzitter. In de commissievergadering hebben wij gezegd dat het belang van een job in Dalfsen onderstrepen. En dat we waardering hebben voor het werk en het enthousiasme van de jongeren. Onze twee grote bezwaren waren dat er geen goed overleg is geweest met de omwonenden. Terwijl dit wel werd gesuggereerd in het raadvoorstel. En het niet weten van de exacte locatie. Waardoor we de bezwaren van de reizigers en de camperaars niet kunnen wegen. Er is inmiddels overleg geweest met de omwonenden. Onze dank voor het verslag. Maar onze fractie blijft deze gang van zaken rond overleg met omwonenden onbevredigend vinden. En we kunnen dan ook niet instemmen met een definitieve keuze voor deze locatie. En we balen daarvan, om het maar zo eens te zeggen. Want nogmaals, we gunnen de jongeren een eigen plek. En ook richting SMON en politie is het erg zuur dat we niets doen. Wat wel onze instemming kan krijgen, is het voor deze zomer, zeg voor 3 maanden, zoeken naar een geschikte tijdelijke locatie. Dat kan deze stationslocatie zijn, of liever nog een andere plek, Molendijk of evenemententerrein. Dan hebben de jongeren voor deze zomer hun plek, kunnen ze uitproberen hoe het gaat. Mocht het dan toch deze stationslocatie worden, dan weet iedereen dat het tijdelijk is. En dat kan wellicht de bezwaren van de omwonenden wat verzachten. En de jongeren kunnen laten zien hoe ze hun verantwoordelijkheid kunnen nemen. En de wethouder heeft dan alle tijd om het juiste traject met de omwonenden te bewandelen. Kortom, voorzitter, we stemmen niet in met het voorstel en we hebben met het voorstel we hebben een abonnement voorbereid. Dan ga ik even kijken. Overeenkomstig artikel 38 van het reglement van orde dienen ondergetekend het volgende wijzigingsvoorstel 1 in 1. Tekstaanpassingen van het besluit. Te weten, akkoord te gaan met het voornemen van de jonge ontmoetingsplek Dalfsen te realiseren in het stationsgebied. Te wijzigen in akkoord te gaan het voornemen om tijdelijk 3 maanden een jonge ontmoetingsplek te realiseren in het stationsgebied. Toelichting. In het voortraject om te komen tot een jonge ontmoetingsplek in het stationsgebied is onvoldoende overleg geweest met omwonenden en belanghebbenden zoals buren, reizigers en camperaars. Tegelijk is het van belang dat de jongeren een eigen plek krijgen en dat hun inzet en enthousiasme om dergelijke plek te komen ook gewaardeerd en beloond worden. Met deze tijdelijke plek hebben de jongeren voor deze zomer een plek en kunnen ze uitproberen hoe het gaat en laten zien dat ze hun verantwoordelijkheid kunnen nemen. Tevens wordt hiermee tegemoet gekomen aan de bezwaren van belanghebbenden. In deze periode kan de wethouder opnieuw gesprek gaan met alle betrokkenen om te komen tot een definitieve plek in het stationsgebied of elders in het dorp. Ondertekend door mevrouw Los, u alleen? Ja, door mij. Ja, sorry, ik ben mijn naam vergeten. Nee, u gewoon. Mevrouw Lasje heeft hem ingediend en ondertekend. Voordat ik verder ga met de opinie aan de ronde, vind ik het eigenlijk wel ook wel goed om even de wethouder te laten reageren hierop. En dan kunt u uw overwegingen al gelijk meenemen in uw reactie. Voor de volgende agendapunten, als er amendementen zijn, die mogen voor mij echt onmiddellijk op tafel. Dat is gewoon fijn, want dan kunnen mensen onmiddellijk inhoudelijk ook naar aanleiding van die amendementen reageren. Dat zeg ik gewoon voor de volgende agendapunten, meneer Aanslag. Voor u even de ruimte om te reageren op dit amendement. Ja, voorzitter. Wat ongebruikelijk, want ik had inderdaad eerst de andere fracties graag willen horen. Hè. Dan kan ik het misschien een keer meenemen. Ik kreeg hem net voor onder ogen. Ik heb niet u wilt gewoon nog even ruimte om erover na te kunnen denken? Dat kan best. Prima. Nou, laat me dit van tafel. Ik heb hem ook nu niet in beeld. Heb ik hem inmiddels op de mail gekregen? Want dan kijk ik even mee. Ik wil wel reageren, alleen. Ja,
Dan wilt u even over nadenken. Ja, ik vind het prima. Dat ik helemaal kan, Ontneem u gewoon weer het woord, meneer Uitslag. En dan ga ik gewoon even verder. Misschien zijn anderen sneller in staat om dat te reageren. Ik zie de heer Wildvank. En u het woord. Dank u wel. Klinkt vlammen, zo bedoel ik het echt niet. Ja, ik ben, de wethouder moet er uiteindelijk over beslissen. Dus die heeft een wat lastige positie. Dat realiseer ik me al te goed. Ik snap de moeizame zoektocht die hier is geweest. Het belangrijkste punt wat we tijdens de commissie ook hebben ingebracht is dat we het belangrijk vinden en vonden dat het vinden van een goede plek moet worden gedaan in overleg met de omgeving, met de directe omgeving. Draagvlak creëren en dan pas kiezen. Nou, dat is natuurlijk moeizaam, hè, maar dat is kip-ei verhaal, maar dat lijkt hier toch op zijn minst niet helemaal optimaal gelukt te zijn, ondanks alle goede bedoelingen uiteraard. Want een job, hoe je het ook went of keert, zal wat overlast gaan veroorzaken. Daar hoeven we niet weg te wuiven, dat is gewoon zo. En voor de treinreizigers en die camperaars en zeker voor de uitbaters van het oude station, ja, het is wel hun bedrijf en levensonderhoud. Dus daar moeten we wel met zorgvuldigheid naar kijken. De locatie ligt wat buiten de kern. Dat hebben we ook de vorige keer in de commissie al aangegeven. Dat vinden we wel een puntje waar we niet blij van worden. Toezicht en handhaving zijn dan namelijk wel formele instrumenten die tot je beschikking staan, maar dingen als sociale controle vallen eigenlijk nou bijna helemaal weg. En we realiseren ons maar al te goed dat elke locatie bezwaren zal oproepen. Elke locatie zal zijn eigen problemen op tafel leggen. De omwonenden van elke locatie zullen altijd wel ergens bezwaar zijn. We hebben in de commissie gezegd van zoals het er nu ligt, zoals het er toen lag, 2 weken geleden, waren we niet bereid om zomaar mee te gaan. Ik heb de aanvullende informatie gelezen. We hebben het woord van de wethouder net gehoord. Op dit moment zou onze keuze kunnen zijn van we stemmen in met een proeftijd. Ik vind het voorstel voor die proeftijd een hele goede. Ik vind alleen 3 maanden veel te kort. Want de gemeente kan het amper georganiseerd krijgen. En de jongeren kunnen zich echt wel 3 maanden inhouden, denk ik. En 6 maanden houden ze toch niet vol. Dus laat het maar even gaan. En dan voelen we wel hoe het loopt. Dus ik zou een proeftijd, daar ben ik het direct mee eens. Dat zou ook wel een mooie keuze zijn voor nu. Als dat erbij ingevlochten kan worden, gaan wij in het voorstel mee. Dank u wel. Meneer Kouwer, CDA, mag ik u het woord geven? Ja, dank u wel, voorzitter. In onze inbreng in de raadscommissie zal ik hier niet herhalen, maar ik zal me beperken tot de kern. Een job in Dalsen, voor en door jongeren. Compliment voor het initiatief en jongerenparticipatie, zoals we dat met elkaar graag zien. En die inzet willen we ook graag belonen. De CDA-fractie wil daarom nu het vertrouwen geven aan de jongeren. Tegelijkertijd hebben we ook begrip voor de bezwaren uit de omgeving, van de reizigersorganisatie, de horeca en de camperaars. Terechte punten van aandacht bij plaatsing en gebruik. En probeer er ook zoveel mogelijk rekening mee te houden, onder andere bij de precieze locatiekeuze. Situering op 1 afstand van de overige gebruikers van de stationslocatie lijkt ons gepast. Voor de privacy van de jongeren en voor het comfort van de andere gebruikers van de locatie. Ja, zoals in de raadscommissie aangegeven, blijf met elkaar in gesprek en heb oog voor de mogelijke negatieve gevolgen van een job. Onder andere vanuit SPON en de politie is er contact met de jongeren en verwachten we dat er een gepaste mate van toezicht zal zijn. Zo hebben we ook al van de wethouder begrepen net. En mocht er desondanks sprake zijn van structurele overlast, omdat de huizenregels niet worden nageleefd, dan is het vertrouwen wat de CDA-fractie betreft ook beschadigd en verwachten we dan gepast handelen van de wethouder. Wat ons betreft zouden we zeggen wethouder snel en zorgvuldig aan de slag. En dan met de toezicht kijken hoe het gaat. En we vinden dan ook niet dat blijk van vertrouwen hoe het amendement ingestoken is. Maar ook wij willen niet ervoor gaan liggen dat Job deze zomer er niet komt. Dus wij willen even kijken van hoe de andere fracties hierop reageren. En dan zo terugkomen op het amendement als u dat goed vindt, voorzitter. Ik vat uw inbreng in als liever het amendement niet, maar als dat de manier is om het doorheen te krijgen, dan moet het maar. Zo ongeveer. Mevrouw Kappert. Ja, dank u wel, voorzitter. In de commissie zijn wij vrij duidelijk geweest in ons standpunt. Gemeentebelangen vindt het belangrijk dat de jeugd een job krijgt. Dat staat voorop. En uit de verslagen van politie en SMON blijkt ook het belang van de job. De jongeren hebben zelf het initiatief genomen. Dat is geweldig. En dat juichen wij ook toe. We hebben echter ook aangegeven dat het voor ons minstens net zo belangrijk is dat het draagvlak is in de directe omgeving van de job.
We hebben in de commissievergadering gevraagd om een exacte locatie en de opgestelde huisregels, zodat we ons beter een beter beeld kunnen vormen van de eventuele gevolgen van het plaatsen van de job. De wethouder heeft net al aangegeven, de exacte locatie wil hij pas in een later stadium over praten. Dat betreuren wij, want wij hebben niet de juiste gegevens tot onze beschikking op dit moment om een goed besluit te kunnen nemen. Daarnaast hebben we aangegeven dat we ons niet konden vinden in het feit dat het proces niet conform het stappenplan is verlopen. We hebben aangedrongen op een gesprek met de belanghebbenden in het stationsgebied en dat heeft onlangs plaatsgevonden, waarvoor dank. Het gespreksverslag hiervan heeft ons echter geen nieuwe inzichten opgeleverd. In de afgelopen weken hebben verschillende belanghebbenden van zich laten horen en alle geven zij argumenten om de job niet in het stationsgebied te plaatsen. Wij twijfelen nogmaals niet aan de beste intenties van een ieder betrokken bij de job. En ook wij, nou, om de woorden van mijn collega te gebruiken, balen ervan dat het is zoals het nu is. Maar vanwege het gebrek aan draagvlak en gebrek aan exacte informatie kunnen wij op dit moment helaas geen weloverwogen besluit nemen. En zullen we dan ook niet akkoord gaan met het plaatsen van een job in het stationsgebied. Dank u wel. Is dat ook je reactie op het amendement van de ChristenUnie? Ja, sorry, dat heb ik niet zodanig benoemd, maar ook de tijdelijkheid is voor ons geen optie. Oké. Dank u wel. Dan, wie moet ik nog hebben? Meneer Veldhuis, VVD. Dank u, voorzitter. Nou, allereerst van ons uit ook complimenten aan de jongeren. Ze zijn zelf afgelopen maanden heel actief op zoek gegaan naar mogelijke locaties. Ze hebben ook contact gezocht met omwonenden daarin. En ja, dat kun je alleen maar toejuichen natuurlijk. Dit is participatie zoals je dat wil hebben. Een job heeft, vinden wij heel erg belangrijk. Het heeft een functie. Het is een hele goede manier om in contact te blijven met deze jongeren. En er gaat een preventieve werking vanuit. Je blijft zicht op ze houden, je blijft in gesprek met de jongeren. Dus dat alleen maar positieve bijdrage zal dat hebben. Maar je moet ook zicht hebben op wat er gebeurt in zo'n job. En daarom is het goed dat we ook spelregels met ze afspreken. En ik hoop dat de wethouder, dat heeft hij ook al voor een groot gedeelte al gezegd, daarin ook afspraken met ze gaat maken. Die zijn natuurlijk ook bedoeld om de onrust bij de omwonenden weg te nemen. We denken bijvoorbeeld aan het schoonhouden van de omgeving, geluidsniveau, eventueel acties bij drugs- en alcoholgebruik, dreigen, vechtpartijen, dat soort zaken, criminaliteit. Dat zijn allemaal zaken waar je rekening mee moet houden. Wat we ook belangrijk vinden is dat er jaarlijks bijvoorbeeld evaluatie zal zijn met de direct betrokkenen. Met de SMON, met de omgeving en met de jongeren zelf natuurlijk. Een toevoeging die wij nog willen hebben is, we hebben het net over meteen het weghalen van het job op het moment dat er van alles gebeurt. Ik heb zelf vroeger, toen ik in het leger zat, hadden wij een bar bij onze kazerne. Op het moment dat wij aan donderjager waren of we deden dingen die niet mochten, ging die bar voor een week dicht. Dat is misschien nog een... iets om mee te nemen, zelfs een job ook tijdelijk even dicht kunnen zetten. Dat werkte bij ons toen heel erg goed overigens. De locatie, daar zit ook bij ons wel een probleem. De locatie van het stationsgebied, daar hebben we ook wel wat bedenkingen bij. Wij denken zelf dat hier in de omgeving van het gemeentehuis, het evenemententerrein, absoluut een betere locatie is. Maar wat net gesteld is door de ChristenUnie, het amendement, daar kunnen wij absoluut wel in meegaan. Alleen vraag ik mij ook af of 3 maanden haalbaar is voor de gemeente. Ik denk dat 6 maanden veel beter is daarin. Gewoon even wat tijd gunnen. En in ieder geval voor zorgen dat de jongeren een job krijgen. Dank u. Dank u wel, wethouder. Uitslag. Neem me niet kwalijk, meneer Rooijakkers. Dit is best een lastig onderwerp. Want er is een heel proces geweest en je wil mensen die hier allemaal constructief aan gewerkt hebben niet frustreren. En je moet toch een oplossing komen. Wat dat betreft vind ik het voorstel van gemeentebelangen niet zo constructief. Want dat zou betekenen dat er de zomer niets kan gebeuren. Dat zou ik jammer vinden. Aan de andere kant snap ik ook wel de voor- en tekens van al die locaties. En wat dat betreft zouden we wel bereid zijn om... abonnement te steunen. Ik vind 3 maanden te kort. Misschien dat het 6 maanden zou moeten zijn, maar dan heb je in elk geval een soort proeftijd. En dan kan er wat gebeuren. Anders dan krijg je weer andere complicaties. Dus in die zin zou misschien een oplossing te bereiken zijn. Ik weet niet, voorzitter.
Ik geef het woord aan de heer Uitslag. Meneer Uitslag, u heeft het gehoord. Het amendement is ingediend. Een aantal fracties hebben aangegeven dat ze het amendement net iets te strak vinden in de tijd. Maar de gedachte van de tijdelijkheid wel ondersteunen. Een fractie heeft duidelijk aangegeven dat als het zo moet, dan moet het maar zo. Beter dan niks. Nou, dat is ongeveer de positie, denk ik, in de raad. Mag ik u vragen om te reageren? Daarna ga ik naar mevrouw Lasje toe om haar de kans te geven om zowel op de reactie van de wethouder als de andere te komen. Wethouder Uitslag. Ja, dank u, voorzitter. Allereerst toch blij dat ik van alle fracties er toch echt in uitgezonderd hoor dat ze een job gewoon echt belangrijk vinden. Het is een plek waar jongeren kunnen samenkomen. Alleen dat de grote uitdaging toch ook wel is om een plek te vinden die zodanig is dat ook iedereen ermee in kan stemmen. Voorzitter, misschien is het wel een zoektocht naar de Heilige Graal. De tijdelijkheid die door de ChristenUnie geïntroduceerd is met het amendement, in de basis is het niet zo heel veel anders dan het voorstel wat ervoor lag. We hadden voorliggen, over 2 jaar evalueren, maar dan helemaal fundamenteel. Maar alles wat er tussenin zat, heb ik ook al deze vergadering al aangegeven, zou ook echt wel betekenen dat we bij eerder overlast en eerdere problemen al veel eerder tot actie overgaan. En natuurlijk al veel vaker en frequenter met elkaar in overleg gaan. Dus in zoverre is het amendement, blijkt ook niet zo heel veel af met wat we hadden bedacht. 3 maanden of 6 maanden, de smaak die ook langskomt. Het zit niet bij het mandaat zoals we het binnen het college besproken hebben. Maar ik durf wel aan, voorzitter, dat een periode van 6 maanden een periode is waarmee je echt wel ervaringen kunt opdoen. We ook echt wel kunnen kijken of die voldoet. En daar durf ik wel bij toe te zeggen dat wij niet wachten tot over 6 maanden met de eerste evaluaties. Dus dat we wel degelijk al eerder eens gaan kijken hoe het bevallen is. Ik denk zelfs zeer frequent met de betrokken partijen. Dus ik geloof dat ik nu nog het woord wil geven aan de ChristenUnie over te kijken of 3 maanden ook 6 maanden mag worden. Met mijn verhaal daarbij is nu weet de ChristenUnie daartoe genegen. En op die manier, voorzitter, denk ik dat we hem ook gelijk de meest haalbare, hoogst haalbare varianten te pakken hebben. Dank u wel, meneer Uitslag. Verdankt mevrouw Lassinger. Ik maak hem even formeel, ik hoop dat u dat goed vindt. Maar als we het amendement aannemen, dan betekent dat niet dat we gaan evalueren, maar dat betekent gewoon dat als er niet opnieuw een besluit wordt genomen, de job over 6 maanden of 3 maanden wordt afgebroken. Dat is de inhoud van het amendement. Ik denk dat dus er is dus echt dan een besluit met een horizonbepaling. En dat betekent dat het gewoon ook letterlijk eindig is. Ik denk dat het goed is dat we dat even zo doen. Het is niet zo van we gaan het een beetje proberen. Nee, dat is dan ook echt een tijdelijk besluit. Zo heeft u het amendement geformuleerd. Mevrouw Lasje, de essentie van de reactie is, kan het niet wel langer? Ja, dank u, voorzitter. Wat u net zei sluit erg aan bij wat ik graag wilde zeggen in reactie op de heer Kouwe en ook op de wethouder. Want de heer Kouwe zei van het gaat om vertrouwen. Het gaat ons ook om vertrouwen. Wij willen juist niet ervan uitgaan dat na 6 maanden het wel niet goed zal zijn en de job weg moet. Het gaat ons juist om het proces wat gevoerd is en wat niet netjes is geweest richting omwonenden. We denken helemaal niet dat het allemaal direct mis zal gaan. Dus wat ons betreft is die 3 maand of 6 maand, is die periode om gewoon recht te doen aan de omwonenden daar. En niet om direct al te denken dat het wel niet goed zal zijn en dat er overlast zal zijn. Dus die insteek wil ik echt graag ook heel duidelijk hebben. Het is niet van, zoals de wethouder zei, we proberen het en we evalueren en na 4 maanden gaat het niet goed en hij moet weg. Dat is beslist niet onze insteek. Onze insteek is de andere, anders herhaal ik mezelf. Ik vraag eventjes een minuutje om even te overleggen met de fractie wat we gaan doen. Ik val hem ook gewoon samen, want precisie is hier van belang. Wat u eigenlijk gewoon zegt is, u wilt dat het besluit opnieuw genomen wordt, maar dan op een zorgvuldigere wijze dan nu het geval is geweest. Dat is in feite wat u zegt. En daarom wilt u die tijdelijkheid. Oké, dank u wel. We schorsen voor een enkele minuut. Ik zou u allen willen verzoeken om in de zaal te blijven zitten. Dames en heren, ik heropen de vergadering. En ik geef het woord aan mevrouw Lasje. Want u heeft gevraagd om de schorsing, dus ik vraag u wat die heeft opgeleverd. Ja. Dank u wel, voorzitter. In de schorsing hebben wij wat besproken en we willen het amendement graag aanpassen tot de termijn van 6 maanden, dus tot het eind van het jaar.
Dat biedt wat meer ruimte, hoeft er niet allemaal zo gehaast te gebeuren. Dus dat is de aanpassing die nu in het abonnement staat. De aard van de wijziging is voor iedereen duidelijk. Ik heb juist net volgens mij scherp geformuleerd. Dan wordt het voor de heer Kouwen nog de vraag of hij dadelijk met het amendement in gaat stemmen. Omdat er nog altijd beter is dan niks. Maar ik vermoed dat u dat eigenlijk al gezegd had, of niet? Ja, voorzitter, dat willen we doen, maar wel met de stemverklaring. Zal ik die nu geven? Of... Nee, want dan moet ik diezelfde vraag toch ook even nog stellen aan mevrouw Kappert. Want het is een wezenlijke wijziging. Blijft u bij uw oorspronkelijk standpunt? Voorzitter, dank u wel. Ik wil nog even toelichten dat wij absoluut niet voornemens zijn om dit proces te frustreren. Wij zien echt het belang van een job en die willen we ook voor de jeugd. Maar wij willen ook een goede procesgang. En de tijdelijkheid spreekt ons niet aan. Wij willen wel graag dat het proces opnieuw gedaan wordt. Dus we zeggen niet, de job moet er niet komen. We vragen ons echter af of er niet betere locaties zijn. En ik weet dat er al nodig onderzocht is. Ik weet ook wel dat er een nodige energie ingestoken is. Maar wij denken dat er toch nog wel wat meer mogelijkheden zijn. En die zouden we graag goed onderzocht en goed onderbouwd terugzien. En dan inderdaad met een goed draagvlak. En wij gaan dus inderdaad niet mee met het amendement. Mag ik dit ook al gelijk zien als uw bijdrage voor het opinierende gedeelte? Had u al gehad. Meneer Kouwen? Ja, voorzitter. Wij kunnen ook overrekenen en wij zien ook dat als we niet meegaan met het amendement, de job er niet zou komen. En wij hebben liever wel de job in een periode van 6 maanden voorlopig dan niet. Dus we vinden het amendement niet beter dan het oorspronkelijke voorstel, maar zullen omwille van de positieve energie en de energie van de jongeren van het initiatief voorstemmen. En we gaan ervan uit dat het proces hetzelfde blijft. Dus eerst nog overleg, dan plaatsing en dan evaluatie. En onder die stemverklaring kunnen wij met het amendement instemmen. Ja, en wethouder gaat ervan uit dat het proces hetzelfde blijft. Eerst overleg, dan plaatsing, dan evaluatie. U gaat nu niet ineens plaatsen zonder overleg, neem ik aan. Nee. Dat is van begin af aan de bedoeling geweest. En dan ga ik in de aanleiding van vanavond zeker niet anders doen. Nee, die boodschap is helder geweest. Ik zit even kijken. Volgens mij kan ik het gewoon in stemming brengen. Bent u dat met me eens? Dan doe ik dat gewoon. Dan begin ik met het amendement. Overeenkomstig artikel 38 van het reglement van orde dient ondergetekend het volgende wijzigingsvoorstel in. Tekst aan. Passing van het besluit te weten akkoord te gaan met het voornemen om de jongere ontmoetingsplek Dalfs te realiseren in het stationsgebied. Te wijzigen in akkoord te gaan met het voornemen om tijdelijk 6 maanden een jongere ontmoetingsplek te realiseren in het stationsgebied. Indien dan mevrouw Lasje. Wie van u gaat akkoord met dit amendement? Dat zijn de leden van de ChristenUnie. Dat zijn alle leden met uitzondering van de leden van gemeentebelangen. En daarmee is dat aangenomen. En dan gaan we naar het feitelijk voorstel. 10 keuzelocatie jongeren ontmoetingspunt Dalfse. Nou ja, dat is dus hetzelfde als de vorige tekst geworden. En die ga ik toch netjes voorlezen. En we stellen voor om akkoord te gaan met het voornemen om tijdelijk 6 maanden een jongeren ontmoetingsplek te realiseren in het stationsgebied. Wie gaat ermee akkoord? En dat is met uitzondering van de leden van gemeentebelangen zijn dat alle overige leden. En daarmee is dit punt afgesloten. En hebben we in ieder geval voor 6 maanden een job. En ook aan de betrokken jongeren zeg ik, jullie mogen hier blijven zitten. Het is buitengewoon leerzaam en misschien ook wel amusant, als je tenminste van dit soort humor houdt. Maar u mag ook weg. Ik ga door met de zonneparken. En na de zonneparken ga ik schorsen, want de zonneparken zitten al op de tribune en die willen gewoon bediend worden. Dus dat gaan we doen. En dan beginnen we met agenda punt 11. Zonneparken op Maaiveld. De voorzitter van de raadscommissie heeft, vind ik, terecht geconcludeerd dat de meeste fracties suggesties hebben gedaan voor andere criteria, maar dat het college bij zijn voorstel bleef. En dan ligt het dus op de weg van de raad om te amenderen. Bespreking in 2 rondes, eventuele vragen en daarna een opinierende ronde en daarna stemming. Maar ook hier vraag ik ook echt, want we hebben de argumenten allemaal wel gehoord, maar confronteer ons alsjeblieft met de consequenties daarvan. En dus het liefste als u al een amendement heeft of een gedachte erover, graag zo snel mogelijk op tafel. Wie van u mag ik het woord geven?
Meneer Lochtenberg, CDA. Ja hoor. Ja, voorzitter, als eerste hadden wij nog één vraag. En dat is of het mogelijk is om een maximum percentage van de aanwezige cultuurgrond te bestemmen voor zonne-energie. Dat is gewoon een hele heldere vraag. Verrassend. Ik ging al achterover zitten, maar dat is simpel. Andere nog. Het liefst gelijksoortig geformuleerd. Meneer Hooijakkers. Ja, want het wordt nou serieus en bij nadere bestudering van die stukken en vergelijking met wat de provincie schrijft, heb ik toch nog wel vragen over het gebruik van termen en het koppelen daaraan aan wijziging van bestemmingsplan. Want in het raadsvoorstel wordt uitgegaan van het hanteren van de werkwijze uit de handreiking kwaliteitsimpuls zonneparken van de provincie. Maar in hetzelfde raadsvoorstel wordt er echter qua planologisch regelen van het zonneveld meteen fors van afgeweken. En misschien, daar gaat mijn vraag over. Het college gaat uit van een wijziging van het bestemmingsplan. En de provincie gaat uit van tijdelijke projectvergunning op basis van tijdelijk medegebruik. En dat is misschien dan het misverstand wat er hier en daar is tussen de taal. Omdat de een spreekt over medegebruik en het ander spreekt over meervoudig gebruik. En misschien dat daar nog even duidelijkheid over verschaft moet worden voordat we straks dit soort notities vaststellen. Dat was mijn vraag met uit de opmerking. Heeft u een wethouder? Ja? Hij is voor u ook helder? Voor mij niet, maar voor u wel? Dan is het goed. Anderen nog? Niet? Die aan de orde? Dan mag ik u gelijk het woord geven. Wethouder Agricola. Ja, voorzitter. CDA, maximum percentage cultuurgroen bestemmen voor zonne-energie. Dat zou kunnen. Maar dan laat ik graag aan de raad over wat voor percentage u in gedachten heeft. Dan de vraag van D66. Tijdelijke wijziging is voor 10 jaar. Wijziging van bestemmingsplan is langer. En daar gaat u de raad over. En de tijdelijke wijziging, daar zou het college over kunnen. Maar dat is voor een periode van 10 jaar. Tijdelijke wijziging is voor een periode van 10 jaar. Wijziging van bestemmingsplan is langer of kan langer zijn. Begrijp ik het ook goed dat afschrijvingen niet in 10 jaar plaatsvinden. Dus dat dan een te korte periode is voor de investeringen in dat soort projecten. Mag ik dan ook nog, dat was het punt wat ik niet helemaal begreep. Dat medegebruik en meervoudig gebruik, is daar een verschil tussen? Dat is eigenlijk de vraag van de heer Hooijakkers ook, denk ik. Hè? Nou, er is een verschil tussen, tenminste voor zover als dat uitgelegd wordt in de stukken van de provincie. En ja, ik zou toch nog wel eens een keer willen vragen om die heel goed naast elkaar te leggen. Omdat je dat gewoon heel verwarrend is. Je hebt medegebruik en je hebt meervoudig gebruik. En in het ene geval is het wel nodig om bestemmingsplan te veranderen en het andere niet. Want ook een tijdelijke projectvergunning op basis van tijdelijk medegebruik kun je op voor een langere periode verstrekken, naar mijn mening. Dus dat, de vraag is of dat in de toekomst geen problemen gaat opleveren. Wethouder. Nou, de vraag van de heer Hooijakkers is zuiver technisch veraard. Het had beter geweest dat meneer Hooijakkers deze vraag van minderheden had gesteld. Dan hadden wij er eens met correct naar kunnen kijken en u een goed antwoord kunnen geven. Dus in die zin van, dat is voor de zorgvuldigheid was het beter geweest. Kunt u die vraag ook nog in tweede instantie gewoon schriftelijk beantwoorden, zodat de heer Hooijakkers in ieder geval secundair nog gerustgesteld wordt? Dat zou zeer zeker kunnen. Ja, dus daar heb ik daar aan toezegging. Dank u wel. Dan moet u er even mee doen, meneer. Snap ik, maar ik wil me alleen excuseren daarvoor. Nou, kijk, we zitten gewoon de hele dag eraan te werken, dus soms komen we niet aan toe om voor 12 uur een vraag te stellen. Excuses bewaren we voor belangrijkere zaken. Lijkt mij. Hebben we nog meer? Nee, hebben alle. Dan ga ik naar de opinierende ronde. Meneer Lochtenberg, mag ik u uitnodigen? Jazeker, dank u wel, voorzitter. Ja, wat is dat toch, voorzitter, met deze raad? Nagenoeg unaniem in de wens tot het bereiken van een duurzaam Dalfsen, maar het pad ernaartoe lijkt voor elk partij een eigen zoektocht door een doolhof. We weten allemaal wel dat het toestaan van grote zonnevelden niet valt te ontkomen, dat eraan niet valt te ontkomen als we onze doelstellingen waar willen maken. Maar ja, over links of over rechts, het blijft een spijkerbed en zeer doet het. Zoals eerder aangegeven, worstelt onze fractie met de afweging van verschillende belangen als het gaat om duurzaam ruimtegebruik.
met name mogelijke verstoring van de specifieke beleving van ons buitengebied en verlies van kostbare landbouwgrond met het prijsopdrijvend effect daarop, doen ons aarzelen. Maar goed, het CDA loopt niet weg voor haar verantwoordelijkheid. We willen meewerken aan de plaatsing van zonnevelden, mits rekening wordt gehouden met landschap en omwonenden, zonder het agrarisch belang uit het oog te verliezen. We kunnen daarom een eind meegaan met het door het college voorgestelde beoordelingskader. We vinden wel dat de aandacht voor mogelijke overbelasting van omwonenden en voor de kwaliteit van overleg tussen initiatiefnemer en omwonenden meer moet worden ingebakken in de procedure. Ook dienen de lasten te worden verdeeld over de verschillende deelgebieden om verstoring van de positieve waarde van ons buitengebied te voorkomen. Om dat te bereiken hebben we samen met ChristenUnie en D66 een amendement voorbereid. Wat we straks graag voor willen lezen of voorgelezen zullen laten. Wil ik het nu gelijk doen? Momentje. Om het beoordelingskader te toetsen op de praktische toepasbaarheid vragen we het college om de eerste jaren die werkwijze jaarlijks met de raad te evalueren. Ook ziet het CDA graag zo gauw dat kan enkele heldere voorbeelden van besluiten langs deze beslislijn ten behoeve van volgende aanvragers van betreffende omwonenden en de beoordeling in deze raad. Fractie, voorzitter, wil ik nu graag het amendement zichtbaar hebben. En ik realiseer me dat die onmogelijk in één keer in beeld kan. Ik weet niet of u... Leest u het maar voor. Ik heb al zoveel voorgelezen vandaag. Ik had al een aarzeling. Ja. Ik zou het fijn vinden als u het zo voorleest. Dank u. Nou, vooruit. Ondergetekende leden van de Raad van de Gemeente Dalfsen dienen het volgende amendement in. Gelezen het voorstel van burgemeester en wethouders de datum 16 mei 2017, nummer 605. Is dat zo? 625? Nou ja. Gehoord de beraadslagingen over het beoordelingskader grote zonneparken op Maaiveld. Overwegende dat maatwerk de beste mogelijkheden biedt om een zonneveld ruimtelijk en in de leefomgeving in te passen. Het beleid voor initiatiefnemers, omwonenden, behandelend ambtenaren en de gemeenteraad helder en transparant dient te zijn. De duurzame dorpen worden geïnformeerd over en zo mogelijk geconsulteerd bij initiatieven voor zonneparken. Initiatiefnemers bij voorkeur eerst het eigen dak benutten voor de plaatsing van zonnepanelen. Concentratie van zonneparken in een omgeving kan leiden tot verstoring van het kenmerkende en waardevolle Dalfse buitengebied en van de markt voor landbouwgrond. Dat het wenselijk is om initiatiefnemers tot een inspanning te verplichten om het woongenot voor omwonenden niet onevenredig groot te beperken. En dat de provinciale kwaliteitsimpuls zonnevelden slechts algemene criteria bevat waarlangs specifiek Dalfse beleid gewenst is. Dat overwegende stelt de Raad voor tot tekstaanpassing van de tweede besluitregel. Het beoordelingskader op basis van deze twee, daar staat, het beoordelingskader op basis van deze twee bouwstenen vast te stellen, inclusief de volgende aanvullingen. Dan bij de stap toetsen van de uitwerking aan provinciale kwaliteitsimpuls zonnevelden, de tekst van de tweede uitkomstregel, randen met kwaliteit, aan te vullen met de installatie is aan het zicht vanaf de openbare weg onttrokken. En toe te voegen een nieuwe stap, een derde stap, namelijk de stap toetsen op Dalfser kwaliteitsnormen. Met de volgende drie criteria. Als eerste, proportionele gebiedsbelasting. Dat houdt in dat per deelgebied een nader vast te stellen maximum percentage van de cultuurgrond bebouwd mag worden met zonnevelden. Als te onderzoeken, voorlopig percentage, zouden wij graag 5% zien. Het tweede criterium daar, bovenmatige hinder voor omwonenden voorkomen. Daartoe wordt door de gemeente beoordeeld. Als eerste de impact van het voorgenomen veld op de nabije omwonenden. Als tweede de extra belasting die een voorgenomen veld veroorzaakt bovenop al aanwezige belasting op omwonenden, zogenaamde cumulatie-effect. En als derde de aandacht die aan beide belastingvormen, dus zowel de individuele belasting op omwonenden van het veld zelf als de cumulatie, het cumulatie-effect, wordt besteed in het overleg tussen initiatiefnemer en omwonenden. In die tabel opgenomen uitkomstkolom moet dan duidelijk worden weergegeven welke inspanningen door initiatiefnemer en omwonenden zijn gepleegd om die aantasting van het woongenot voor omwonenden te beperken.
En als derde punt, het puntje meedelen van omwonenden. Initiatiefnemer zoekt met omwonenden naar mogelijkheden ter compensatie van de overlast die ze mogelijk gaan ondervinden van een zonneveld. Dat kan mogelijk in natura. Dan kun je denken aan aanpassing aan afstanden en of opstelling, creëren van een overgangszone bijvoorbeeld. Maar dat kan ook financieel, bijvoorbeeld door mee te delen in de opbrengst of een korting op de energieprijs. Aldus de indieners, ondergetekend van CDA, de heer Nijburg van de ChristenUnie en de heer Royakkers van D66. De relatief korte toelichting, voorzitter. Als het mij toestaat, het buitengebied is in haar variatie zeer gewaardeerd. Behoud van de landelijke sfeer is essentieel. Plaatsing van zonnevelden mag niet leiden tot een industriële verstoring van gebiedsbeelden. De provinciale kwaliteitsimpuls verlangt als maatschappelijke meerwaarde slechts het voldoen aan één van een hele serie mogelijke voorwaarden. En voor Dalsen zijn daarom aanvullende criteria gewenst. En als laatste, grootschalige zonnevelden lijken onontkoombaar om ons in de nabije toekomst te kunnen voldoen aan duurzaamheidsdoelstellingen. Dit mag niet leiden tot een zodanige concentratie dat daardoor lokaal de kenmerkende gebiedseigenschappen en of woon- en leefmilieu en of de markt voor landbouwgrond onevenredig wordt verstoord. En er is door de griffier een concept aanpassing gedaan van het beoordelingskader. Want, en dan is voor geïnteresseerden, is dan te zien van hoe ziet dat er nou uit als je zulke punten inbrengt in het beoordelingskader. En dan blijkt dat dat best te overzien is. Dank u, voorzitter, voor zover. Allereerst bedankt voor het feit dat u het voorgelezen heeft. Ja, hij wordt verspreid naar de raad en het college. En hij zal er ook, als hij wordt aangenomen, in het besluit moeten worden ingepast. Dat heeft de grafie al gedaan. Dat is fijn. Als het aangenomen wordt. Dank u wel, meneer Lochtenberg. Ik kijk even verder. Wie mag ik het woord geven? Meneer Schuurman, gemeentebelangen. Dank u wel, voorzitter. Aangezien wij ons de vorige keer in de commissie in de basis heel positief hebben uitgedrukt richting het voorstel, wil ik graag de andere fracties vragen om eerst te reageren, zodat ik eventueel de punten zoals zij die benoemd hebben, dat ik daar nog op kan reageren. U zit in dezelfde positie als het CDA juist net. U steunt het amendement als het nodig is, maar als het niet nodig is, dan doet u dat niet, omdat u dan het oorspronkelijk voorstel. Begrijpt u goed? En ik vind het netjes om te reageren op de punten zoals de andere fracties die aangeven. Oké. Dan dat laatste kunnen andere fracties weer anders over denken. Maar goed, mag ik dan naar meneer Nijburg van de ChristenUnie? Ja, dan mag u, voorzitter. Dank u wel. Wij hebben in commissie al gezegd dat we met nadere criteria zouden komen. De wethouder heeft ook gezegd, kom daar alsjeblieft mee. Misschien hadden wij hier en daar, en mogelijk hadden wij, we hebben dat woord mogelijk veel gebruikt in het amendement, nog verder willen gaan, maar we hebben toch elkaar gevonden in de criteria zoals ze nu voorliggen in het amendement. En ik denk dat we daarmee voldoende kunnen leven en toch iets nader gespecificeerd hebben wat we bedoelen. Dank u wel, meneer Nijburg. Ik ga naar meneer Wildervank, Partij van de Arbeid. Dank u wel. Ja, ik reageer maar direct op het amendement, want volgens mij is al het andere wel een beetje gezegd. Ik vind het amendement zeer sympathiek, zeggen we dan, geloof ik. Ja, het komt een heel eind in de richting van wat we ook zelf wel als een aanvulling zouden willen zien. Er zit één punt in waarvan ik zou willen zeggen, ja, dat vind ik toch wel wat vrijblijvende. Dat gaat over het meedelen van omwonenden. Daar wordt geschreven nu dat de initiatiefnemers met de betrokkenen gaan zoeken naar mogelijkheden. Maar ja, ik voel aankomen dat ze die soms ook niet gaan vinden en dan blijft het erbij. Dus ik zou wel graag willen zien dat als er tot een afspraak wordt gekomen, dat die zoektocht ook wordt vastgelegd. Zodat het vaststaat van wat is hier nou de afspraak geworden. Zodat we er niet al te makkelijk onderuit komen van ja, we hebben gezocht en niet gevonden. Dus dat zou mijn aanvulling zijn op het amendement zoals het ligt. Dat de afspraak, voor zover die wordt gemaakt tussen die initiatiefnemers en die betrokkenen, dat dat ook wel even wordt vastgelegd bij dit punt. Zodat iedereen kan zien van ja, wat is hier nou het voordeel van de betrokkenen, want dat was ons punt ook bij de commissie al. We willen wel graag dat de energieopwekking die we hier in Dalsen doen, dat het voordeel op zijn minst of voor een deel ook hier in Dalsen valt. En dat het niet allemaal naar buiten het dorp wordt, naar buiten de gemeente wordt getrokken. Dus dat is eigenlijk mijn reactie op wat er nu ligt. Maak het wat, spits het wat toe. Meneer Royakkers, D66. Dank u wel. Wilt u ook op het voorstel een reactie?
ik ben echt bezig eigenlijk met de opinierende ronde. Want ik begrijp van gemeentebelang. Ik probeer het even samen te vatten. Van gemeentebelang is voor het oorspronkelijk voorstel zoals het lag. Maar als het per se moet, is ze bereid om misschien het amendement te steunen. Om daarmee in ieder geval iets naar binnen te halen. Ja. En ChristenUnie en het CDA hebben het amendement ingediend. Okay. En ik ga ervan uit dat als het amendement wordt aangenomen, dat dan ook zij voor het voorstel zullen gaan stemmen. En daarmee ben ik eigenlijk in de slotronde terechtgekomen van dit debat. Ik kijk even rond, volgens mij val ik goed samen zo. Hè? Ja, wij zouden het ook mee ondertekenen, dat amendement. Er staan wel een paar zinsneden in waar ik persoonlijk niet zo gelukkig mee ben. Maar ik weet, in de politiek moet je ook af en toe de grote lijn zien. We hebben bij de behandeling in de commissie gezegd, de opbrengsten moeten binnen de gemeente blijven. We hebben ook gezegd, de investeerders zijn gemakkelijk te vinden. Er is ook weer een publicatie van Nuon die wil inzetten op investeringen voor zoncapaciteit. Die wil zonnecentrales bouwen. Ze willen de klanten en omwonenden laten mee investeren en meedelen in de opbrengsten. Mogelijk crowdfunding enzovoort. Dus we zijn echt niet afhankelijk van investeerders van buiten die hier de winst komen halen. We kunnen dat best zelf en daarom zou ik in beginsel wel de voorstander van zijn om de haast niet te nemen om dit voorstel nu op deze manier erdoor te jassen. Maar om het misschien over de vakantie heen te tillen. Maar als het nu moet, dan wil ik het amendement ondersteunen, omdat daar ook een aantal andere bezwaren worden ondervangen. Dat is namelijk dat er wat meer criteria worden gesteld. En dat we niet te naïef moeten zijn om een toetsing voor te houden waar officieel, zegt men, investeerders en landeigenaren geen recht aan kunnen ontlenen, maar de facto toch wel. Dank u wel. Dan ga ik naar meneer Veldhuis van de VVD. Dank u, voorzitter. Nou, dat kan eigenlijk vrij kort zijn. Ik had een heel verhaal voorbereid. Maar heel veel dingen daarvan zie ik terugkomen in het amendement. En wij gaan het steunen. Dus, en ik denk dat we het meestal ook al gezegd hebben bij de behandeling in de commissie. En ik denk gewoon dat wat dat betreft dat we daarmee op de goede weg zijn. Dus wij steunen dit. Dank u wel. Wat mooi. Dus de tweede keer, meneer Schuurman, dat we een amendement hebben wat ervoor zorgt dat er een meerderheid komt. Nou, dat zijn toch de betere amendementen, lijkt me. Ik geef u het woord. En zo werkt de democratie. Hoe mooi. Dank u wel. Naar aanleiding van de bespreking van het stuk en de reacties van de overige fracties in de commissievergadering hebben we het nogmaals besproken in de fractie. We zien eigenlijk iets bijzonders bij de behandeling van dit voorstel. We horen alle partijen roepen dat we duurzaam moeten zijn. We hebben het erg hoog in het vaandel staan. Het college wordt bij elk voorstel meegegeven dat alle zeilen moeten worden bijgezet om echt duurzaam te worden. Vervolgens komt het onderwerp criteria zonneparken op de agenda en horen we alle partijen roepen dat er diverse aanvullende kaders moeten komen. Deze extra kaders kunnen ervoor zorgen dat er minder, misschien wel geen enkel voorstel meer in de raad komt. En dat is nu juist net wat we willen voorkomen, omdat we ons verantwoordelijk voelen. Je hoeft geen hogere wiskunde gestudeerd te hebben om te realiseren dat we, als we het doen zoals we het nu doen, onze doelstelling niet gaan bereiken. Dus willen wij als gemeentebelangen alleen maar zonneparken op Maaiveld? Nee hoor. We willen ook dat er echt gekeken wordt naar de bestaande daken en alle andere mogelijke alternatieven. Absoluut. En dat moet ook zeker doorgaan. Maar alleen met dat soort dingen gaan we het niet redden. En wat is mooier dan een initiatief waarbij initiatiefnemers en omwonenden het eens zijn over een project? Dit betekent, met de doelstellingen en het nemen van verantwoordelijkheid in gedachten, dat we hier open voor moeten staan. We zien veel aanvullende kaders voorbij komen en hebben moeite met de vernauwing die er wordt aangebracht. Gemeentebelangen wil verantwoordelijkheid nemen voor de doelstellingen die we met elkaar hebben afgesproken met betrekking tot duurzaamheid. We willen ons spreekwoordelijke steentje bijdragen die we hebben gekregen in deze opdracht om de planeet leefbaar te houden voor het nageslacht. In de commissie hebben we aangegeven dat we akkoord zijn met het voorstel omdat het ruimte laat voor creativiteit en dat lijkt ons essentieel voor het überhaupt in de raad krijgen van een voorstel. We hebben de argumenten gehoord en willen ze steunen zolang ze verder gedragen initiatieven vanuit het dorp en initiatiefnemers met de instemming van de omwonenden niet gaan frustreren. We willen denken vanuit kansen en niet vanuit bedreigingen. Alle stukken komen via de raad en wij hebben hier in deze ruimte het eindoordeel. Daar staan we namelijk als gemeenteraad voor opgesteld. Dus waarom die angst? Laat maar komen, laten we leren. We stellen wel als voorwaarde dat stukken die bij de raad komen goed gedocumenteerd worden en dat omwonenden en belanghebbenden bewijsbare ruimte hebben gekregen om mee te denken,
ruimte hebben gekregen om invloed uit te oefenen. En eigenlijk, dat sluit aan bij wat de heer Wildvank van het PvdA heeft aangegeven, een goede vastlegging van de afspraken. Op deze manier komt er juist net ruimte voor een aanvraag en leggen we geen criteria op om mensen te laten struikelen, maar juist om ze de mogelijkheid te bieden om voorstellen samen te initiëren. Dit is essentieel. We zien namelijk graag voorstellen in de Raad waarbij initiatiefnemers en omwonenden een win-win situatie weten te creëren. En win-win kan op vele manieren en die manieren willen wij als gemeentebelangen niet beperken, want daar gaan we niet over. Wij moeten de faciliteren. Een vraag die mij te binnen schiet eigenlijk voor de wethouder. Wat betekent het amendement voor het plan bijvoorbeeld in Lemelenveld? Dankjewel. Vooral met die laatste vraag helpt u mij. Want ik kan u ook de wethouder nog in de gelegenheid stellen om te reageren op al uw inbrengen. En daarna beschouw ik uw inbreng gewoon ook als de opinie al die u gegeven heeft. Wethouder Agricola, mag ik u vragen om te reageren op het amendement en op de vraag die het amendement oproept met betrekking tot Lemelenveld? Ja, voorzitter. Het college is duidelijk geweest. Het college heeft ook aangegeven, wat met name de heer Schuurman ook al aangeeft, dat we ruimte wilden creëren voor creativiteit. Maar daarnaast dat ieder voorstel hier in de gemeenteraad ter besluitvorming voorgelegd zal worden. En te meer, wat ook in de stukken staat, participatie, overleg tussen initiatiefnemers en omwonenden is daarin een heel belangrijk hoofdstuk. En waar we ook niet te lichtzinnig mee om moeten gaan, want het heeft vrij grote impact op de leefomgeving. En daarom ook inpasbaarheid van het landschap is daarbij heel erg belangrijk. Maar ik kan ook tellen, net zoals collega Uitslag zei, hoe uw raad erover denkt. En daar zal ik, of daar zal het college zich bij neer moeten leggen. Om het verder in te kaderen dan het lag. Dan plan Lemelenveld. Als ik zo snel kan kijken, heeft het geen invloed op het plan van Lemelenveld. Er is al een heel traject verlopen daar. In geval van, en zo ik even vlot kan scannen, valt het plan binnen het kader wat hier ligt. En tenminste, ik meen ook dat initiatiefnemers en omwonenden, het is trouwens een initiatief vanuit het dorp zelf, dat het dorp en omwonenden daar instemming over hebben. Maar dat weten een aantal raadsleden veel beter dan ik, want die zijn erbij betrokken geweest. Dus de vraag, in eerste instantie, ik ga ervoor vanuit dat het geen negatieve gevolgen heeft voor het park van Lemelenveld. Maar ik denk aan dat de indiener van het amendement daar ook zich zeer goed naar heeft gekeken alvorens dit amendement voor te leggen. Tot zover, voorzitter. Oké, dus dat laatste antwoord is met een slag om de arm, maar dat lijkt me logisch. Want dat zal opnieuw beoordeeld moeten worden. Overigens, dat kunt u dan ter plekke hier doen natuurlijk. Hè? Want u heeft volkomen gelijk. Voorstellen komen uiteindelijk weer hier. Ik vat de wethouder samen. Als het dan maar met het amendement moet, dan moet het maar met een amendement. Liever dat dan niet. Nou, zo ongeveer hoor ik hem. Dan vraag ik me af of ik nu naar de opinie aan de ronde toe mag. Want daar was ik nog niet. Ik heb wel de heer Schuurman op dat punt gehad. Ik ga naar de heer Wildvang voor de opinie aan de ronde. Nou, ik heb een hele korte vraag naar aanleiding van de laatste opmerking die de wethouder maakt over het plan in Lemelenveld. Even dan de proef op de som. Als dit de kader zouden zijn, dan past het erin, zegt hij. Mag ik dan even vragen, bij het meedelen van de omwonenden, is dat in uw ogen, is dat goed geregeld? Nee. Want ik heb net volgens mij heel helder aangegeven dat de wethouder dat op basis van de inzichten en kennis die hij op dit moment hier heeft, tot een hele voorzichtige uitspraak is gekomen. We gaan hier nu niet het plan Lemelenveld zitten toetsen met elkaar. Dat komt hier nog een keer en dan kunt u die vraag stellen. Nu niet, want dan moet het plan Lemelenveld hier liggen en dan zou dat ook als een collegevoorstel naar boven voor moet zijn. Maar dat kan helemaal niet, want de kaders daarvoor zijn er nog niet vastgesteld. Ik doe het even formeel, want anders gaan we op een... Dat snap ik, maar u vraagt mij wel om een oordeel uit te spreken over het voorstel zoals het er nu ligt. En het antwoord van de wethouder was net, het past erin. Nee, dat was niet het antwoord van de wethouder. Ik doe het even heel formeel. Ik heb de wethouder echt slagen om de arm horen houden. Hij heeft ook gezegd, ik weet het niet zeker. Zoals ik er nu snel naar kijk en ik scan, denk ik van wel. Dat is wat hij gezegd heeft. En als u een hard antwoord wilt, dat komt er bij de behandeling hier in de raad.
Voorzitter. Ga naar de opinierende ronde toe. Ja, ik zou eigenlijk wel even een korte schorsing willen om Tuurlijk. Te kijken of we met de heer Wildvat nog tot overeenstemming kunnen komen. Ik weet niet of dat kan. Als u een korte schorsing wilt, dan kunt u dat gewoon altijd aanvragen. U hoeft er niet te verantwoorden naar mij toe. Hoe kort is kort? Nou, ik wil het onderwerp graag voor de koffiepauze afronden. Kan het in 3-4 minuten? Ja, 3. Ja? Dan doen we dat gewoon even kort en we blijven in de ruimte. Ik schors de vergadering. Meneer Nijburg. Ik heropen de vergadering. En, nou, vertel eens. Wat is het resultaat van uw... Nou, volgens ons was de schorsing zinvol, voorzitter. En de heer Lochtenberg zal een zin voorlezen waaruit dat blijkt. En daar gaat de heer Wildvank waarschijnlijk wel mee. Meneer Lochtenberg. Ik heb inmiddels gevraagd aan de griffier, die als hij onderweg is, dat berichtje, weet niet of hij inmiddels heeft. Maar om toe te voegen aan de bullet, die gaat over het meedelen van omwonenden. De regel, hierover dient een afspraak te worden vastgelegd, die door de gemeente kan worden meegewogen bij de definitieve vergunningverlening. Sessa. Heeft hij hem? Griffier? De griffier zegt dat hij hem heeft. Ja? Maar ik ga niet dat hele ding weer opnieuw voorlezen. Dat doe ik echt niet. Ja, dan houden we het ook zo. Ga ik even rondkijken. Meneer Wildvank, er werd een verwachting uitgesproken door de heer Nijburg. Ja, die wil ik graag geruststellen. Daar kan ik inderdaad in meegaan en zou mijn naam wat mij betreft ook als mede-ondertekenaar onder kunnen staan. Kijk eens aan. Dan ben ik nu echt wel in de fase terechtgekomen waarin ik constateer dat er... Ik constateer, we moeten het dadelijk zien, maar dat er een duidelijke meerderheid is voor het amendement. Dat is misschien ook voor de heer Schuurman relevante informatie. En ik zou graag nu naar de allerlaatste slotronde toe willen. Meneer Lochtenberg, nog behoefte? Nee hoor, dank u. Nee, meneer Schuurman, behoefte? Nee, eigenlijk niet. Ook hebben we duidelijk ons punt gemaakt. Ja. Anderen nog? Nee? Dan breng ik het amendement in stemming. En daar is het in beeld. En het is nog steeds hetzelfde amendement als het amendement wat is voorgelezen door de heer Lochtenberg. Dat heeft hij toen voortreffelijk gedaan. Met uitzondering van de slotzin. En die wil ik even naar voren halen. En die wordt eraan toegevoegd. Achter financieel bijvoorbeeld meedelen in opbrengst of korting op stroomprijs. En daaraan achter wordt toegevoegd. Hierover dient een afspraak te worden vastgelegd die door de gemeente kan worden meegewogen bij de definitieve vergunningverlening. Dat is het amendement wat voor ligt. Wie gaat er mee akkoord? Dat zijn de fracties van ChristenUnie, CDA, VVD, D66 en Partij van de Arbeid. En daartegen is de fractie van gemeentebelangen en daarmee is het amendement aangenomen. En nu ga ik naar het agendapunt als zodanig. 11. Beoordelingscriteria zonneparken op Maaiveld. Het voorstel is om in te stemmen. Ik ga even achter, want die laatste zijn met de klein, jong. Ja. Top. Ja, dank je. 11. Beoordelingscriteria zonneparken op Maaiveld. Het voorstel is om in te stemmen met gebruik van de kaart kansrijke gebieden. Grootschalige zonneparken vanuit de structuurvisie buitengebied. En de handreiking kwaliteitsimpuls zonneparken van de provincie als bouwstenen voor de beoordeling van de initiatieven voor grote zonneparken. En 2. Het beoordelingskader op basis van deze 2 bouwstenen actief vast te stellen met als aanvulling het eerder ingediende amendement. Mag ik vragen wie daarmee instemt? U stemt er niet mee in? Oké. Dat zijn de fracties van ChristenUnie, VVD, D66, Partij van de Arbeid en het CDA. En dat tegenstemt de fractie van gemeentebelangen. En daarmee is het voorstel aangenomen. Voorzitter, zou ik een kleine toelichting mogen geven dat wij dus wel in principe instemmen met het oorspronkelijke voorstel. U vindt het voorstel niet ver genoeg gaan? Helder. De aanvulling. Nee, de aanvulling. De aanvulling op het voorstel, daardoor vindt u het voorstel zoals ter stemming lag, niet ver genoeg. Ja. Dat is helder. Dat is belangrijk, want het kan ook zijn dat u tegenstemt omdat u het te ver vindt gaan. En dat is hier niet aan de orde. Oké, dan heb ik agendapunt. Dames en heren, ik heropen de vergadering en ga naar agendapunt 12. Derde verzamelplan buitengebied.
De heer Kouwe, dames en heren, moet ik even melden hier, heeft een persoonlijk belang bij een van de herzieningen die in het verzamelplan staan, zijn opgenomen en hij zal daarom niet deelnemen aan de stemming en de beraadslagingen. En hij verlaat dus de vergadering. De discussie over dit verzamelplan concentreert zich op een drietal ontwikkelingen. En voor de overige ontwikkelingen worden de fracties geacht in te stemmen. Tenminste, daar ga ik vanuit, gezien de discussie in de commissie. De drie discussiepunten, als ik het goed heb. Eén, rood voor rood aan de Hoevedwarsweg. Dat is het eerste discussiepunt wat overbleven is uit de commissievergadering. Twee, het dierenhotel aan de Hagenweg. Het college heeft nadere informatie over dit onderwerp op de RIS geplaatst. En er is vandaag nog een reactie gekomen van de heer Braakman. En die heeft ook ingesproken. En het derde is de schuilstal Oosterkampen. De eigenaar en zijn adviseur die hebben ingesproken, hebben nog een aanvullende brief gestuurd. En die is ook bij de stukken gevoerd. Bespreking in twee ronden. Daarna stemming. Dus eerst vragen. En daarna opinierend. En ik zou het fijn vinden als u de vragen zou beperken tot die drie punten die ik net noemde. Meneer Nijburg, ik zie u bij de microfoon. Ja, klopt. ChristenUnie. Ik heb één vraag, voorzitter. En dat gaat over Hagenweg 20. Waar een verklaring conform conformering aan adviezen wordt opgenomen. Dat is een afspraak die wordt gemaakt. Ik vraag me af, wat voor soort onderzoek zit daarachter? Is dat een onafhankelijk onderzoek? Dat kwam ik ergens anders ook tegen. En ik vraag me af, is dat rechtsgeldig? Kun je zo'n afspraak maken en daar ook op terugvallen? Bedoelt u met rechtsgeldig ook handhaafbaar? En handhaafbaar. Oké. Mag je dat doen? Ja. Meneer Jutte niet. Anderen nog? Voor de beeldvorming. Nee, meneer Lochtenberg, CDA. Ja, ook even de Hagenweg 20. Maximum van 10 honden schrijven de initiatiefnemers in de krant. Logisch, is dat het werkelijke aantal dat wordt vergund? Wordt het getal bij de vergunning, het getal van het aantal honden bij de vergunning meegenomen? Dat is wat de heer Lochtenberg vraagt. Ja, heb ik dan voor de eerste ronde de beeldvorming nog te vragen? Ja, ik heb nog een technische vraag misschien dan weer. Want het is een verzamelplan. En ik dacht altijd, een verzamelplan heb je in een verzameling en zeg je ja of nee tegen. Maar zo werkt het dus kennelijk niet. Want je mag toch wel zeggen van hier zijn we het wel mee eens, daar zijn we het niet mee eens. Of heb ik dat verkeerd begrepen? Wethouder Agricola, wat is de aard en het karakter van een verzamelplan? Mag je daar onderwerpen uit weg amenderen? Of kan u daar onderwerpen uit weg voorstellen? Laat ik het zo maar zeggen. Wethouder, en u het woord, drie vragen. Ja, voorzitter, om de laatste maar te beginnen. Kijk, de Raad heeft spelregels opgesteld aangaande dus het bestemmingsplannen. De Raad heeft spelregels opgesteld aangaande het verzamelplan. De behandeling van het verzamelplan is in overleg gegaan met de agendacommissie. En als de verzoeken inkomen, binnenkomen, dan wordt dat getoetst dus aan de kaders die door de Raad zijn vastgesteld. En voldoen ze aan die kaders, dan worden ze in behandeling genomen. Voldoen ze niet aan die kaders, wij spreken, dan komen we als Raad terug. Zo hebben we een aantal zaken die niet helemaal voldeden aan het gebeuren. Die hebben we u voorgelegd. En daar hebt u toen in het voorjaar gezegd van werk het maar uit. Nou, en dat hebben we dus allemaal gedaan. En wilt u bij spreken een aantal zaken eruit amenderen? Ik zou het u niet aanraden, want daar doet u de initiatiefnemers geen genoegen mee. Even formeel wethouder, even op dit punt, meneer Royakkers. U kunt gewoon elke willekeurige wijziging in het verzamelplan doorvoeren die u maar wilt. Dat kan natuurlijk juridische consequenties hebben, anderszins. Maar u stelt het vast, u kunt het dus ook gewijzigd vaststellen. Dan de vraag van de ChristenUnie. Is het een onafhankelijk onderzoek? Ik kan u zeggen, het onderzoek gaat gebeuren door het bedrijf Fobru uit Nieuw-Leuzen. Die zegt van een bedrijf waar wij als gemeente ook zaken mee doen. Naar aanleiding van het verzoek van de initiatiefnemer heeft dit bureau contact opgenomen met de gemeente, met de behandeld ambtenaar. En wij hebben precies aangegeven welke onderzoeken moeten plaatsvinden. En als we het rapport hebben, gaan we het voorleggen
aan de RUD, zodat een specialist dit rapport kan controleren. En in geval van, is het handhaafbaar? Zeer zeker, de uitkomsten zijn handhaafbaar. De initiatiefnemer heeft gezegd van, ik ga me de maatregelen die ik moet treffen, ga ik uitvoeren. En daar zullen wij op toetsen of het inderdaad gebeurd is. Is het niet gebeurd, dan zal er handhavend worden opgetreden. Met name wanneer wij spreken daar tekortkomingen worden geconstateerd, middels klachten. Dus het is een bureau wat onafhankelijk is en waar wij als gemeente ook zaken mee doen. En dan de vraag van de heer Lochtenberg met betrekking tot het aantal van 10. Het aantal bij spreken van de activiteiten die er plaatsvinden bij spreken is vermeld in dit voorstel. En met name, zoals ik het hier voor me heb liggen, is het dierenhotel maximaal 10. Dus dat is een harde grens. Ja? Oké. Okay. Heb ik hiermee alle vragen gehad die u nog wilde stellen? Mag ik naar de opinierende ronde toe? Wie van u mag ik het woord geven? Meneer Lochtenberg, zeker. Dank u, voorzitter. Ja, een hele brede verzameling van wijzigingsaanvragen. En niet iedereen is even tevreden met de geboden mogelijkheden en onmogelijkheden. Tijdens de commissiebehandeling hebben wij al aangegeven ons te kunnen vinden in de insteek zoals die door het college in de meeste gevallen wordt voorgesteld. Bij de aanvraag voor Hagenweg 20 hadden we nog enkele vraagtekens. Onderzoek ter plekke leerde ons dat de afstand van 150 meter tot de naaste buren moeilijk als een probleem kan worden gezien. Hoewel het geen standaard FAP-situatie betreft, achten wij de aanvraag in lijn met de doelstellingen van het FAP-beleid. En ook achten we de schaalgrootte passend in de omgeving. Want het college verwacht natuurlijk wel een adequate handhaving op aantallen. We kunnen ook in dit geval dus ook meegaan met het voorstel van het college. En we zullen instemmen met het gehele voorstel. Dank u wel. Meneer Jutte, gemeentebelangen. Dank u wel, voorzitter. In de commissievergadering hebben we de insprekers gehoord en op basis daarvan hebben we ons verder verdiept in de beantwoording op de zienswijze door het college. Want door de grote hoeveelheid informatie over en voor de diverse plannen konden we voor de raadscommissie niet alles totaal doorspitten. Dat was wel erg veel. Misschien om daar in de toekomst iets rekening mee te houden, het aantal plannen. We hebben een en ander nog eens goed bekeken en in de fractie besproken en hebben ons inzien scheren in de gevonden om de beantwoording van het college op de zienswijze af te keuren. Wij gaan dus ook akkoord met het gehele voorliggende voorstel. Dank u wel. Dank u wel. Meneer Nijberg, ChristenUnie. Dank u, voorzitter. Ja, wij gaan ook akkoord. We hebben de beantwoording gehoord, we hebben de informatie gelezen en we kunnen instemmen. Dank u wel. Meneer Wild van Partij van Arbeid. Dank u wel. Ja, er is wat kritiek geweest op de omvang van het plan en ik ga instemmen met het gehele plan en ik heb drie suggesties die ik de wethouder graag mee zou willen geven. In eerste instantie, een verzamelplan was in mijn beleving bedoeld om een aantal gelijksoortige, niet al te grote beslissingen bij elkaar te verzamelen en dan in één plan voor te leggen. Hier hebben we een plan gekregen met een aantal onderwerpen die op zijn minst eigenlijk allemaal wel een afzonderlijke behandeling hadden verdiend. Twee, de samenloop van beleidsplan en uitvoeringsplan in een verzamelplan lijkt mij onwenselijk. Ik zou graag willen dat de wethouder er nog eens naar kijkt. En ten derde, er zitten een aantal rood voor rood uitvoeringsplannen in waarvan wij denken, nou, dat vergt op zijn minst nog eens even een keer opnieuw kijken naar die rood voor rood. Dus daar zou ik ook wel een oproep voor doen, laten we daar nog eens even goed naar kijken, want volgens ons gaat hier iets niet helemaal zoals we bedoeld hebben. Dat gezegd hebbend, stemmen we in met het voorstel. Dank u wel. Meneer Royakkers, D66. Dank u wel, voorzitter. Ik sluit me aan bij mijn zeer gewaardeerde collega van de Partij van de Arbeid. En ik wil het nog een beetje aanpunten met betrekking tot wat er nou in zo'n verzamelplan zou horen. Want ik vind dat potentieel controversiële onderwerpen je beter een apart agendapunt van kunt maken. Want u zei wel, we kunnen het eruit amenderen en zo, maar dan leg je weer alles weer bij de raad. En het is veel gemakkelijker als je controversieel onderwerp hebt om het aan te houden of af te stemmen of dergelijke als het niet in zo'n verzamelplan zit. Dus denk er even over na van waar gaat nou een enorme discussie over ontstaan en wat zou je er eigenlijk gewoon uit moeten lichten en een apart voorstel van moeten maken. Dat is mijn eerste punt. Het tweede punt, ik wil ook even op die rood voor rood regeling terugkomen. Ik heb gezegd, ik vond het ook nogal genereus om drie extra woningen te laten bouwen op die locatie. Want volgens mij is die rood voor rood regeling nooit bedoeld om een mathematisch sommetje te maken. Gewoon zoveel vierkante meter stallen is zoveel woningen.
We hebben er wel al eerder over gesproken. Toen hebben we een soort noodverbandje gelegd om te voorkomen dat mensen gaan sprokkelen op allerlei locaties en het dan op één door hun gewenste locatie iets bijbouwen. Maar we hebben wel toen afgesproken dat we de roodrekening nog een keer gaan evalueren. En ik wilde toch graag vragen of dat niet gewoon geagendeerd kan worden voor september. Dan is waarschijnlijk toch de agenda leeg. Gezien alle dingen die we nu allemaal hadden doorjassen. Of dat we die rood voor rood regeling niet nog eens een keer ter principale bekijken. Want ik begrijp ook dat dit er in de provincie ontstaat er discussie over. De woningen die we nu daarin toestemmen, die gaan ook van het contingent af. Dus er zijn best wel veel redenen om er nog een keer goed naar te kijken. Want we zijn denk ik ook niet op aarde om zoveel mogelijk woningen te bouwen in plaats van schuren. Nou, daar wilde ik het eigenlijk belaten, voorzitter. En ik kan heel goed tellen, dus ik denk dat mijn eventuele tegenstemmen of te zeggen van amendeer dit of amendeer dat geen invloed heeft. En ik vind het totaalpakket goed genoeg om ervoor te stemmen. Dank u wel. Meneer Veldhuis. Dank u, voorzitter. Ja, we zijn heel kort. Wij gaan mee in het voorstel zoals het hier ligt. Ik had even overleggen met de griffier. Ik meen met de herinneren, wethouder, je kunt er misschien al een paar punten die nog naar voren zijn gebracht, reageren. Maar ik meen met de herinneren dat we de rood voor rood regeling hebben geëvalueerd in december 2015. Daar heb u gelijk in, voorzitter. Vergis me niet. In 2015 hebben we december 2015. December 2015 hebben we rood voor rood geëvalueerd en die is aangepast. En alle voorstellen die hier nu liggen, vallen binnen het beleid, binnen de kaders die de Raad heeft vastgesteld. Dan neem je weg, meneer Royakkers, dat als u opnieuw wil agenderen, kan dat natuurlijk op elk willekeurig moment. Maar voorzitter, ik zal kijken of ik dat kan onderbouwen en kijken naar provinciale regelingen en dergelijke. En dan kom ik er wel op terug. Kunt u ook met een initiatiefvoorstel komen? U hoeft niet altijd alles aan het college te vragen. Hè? Dus, het is uw agenda, niet die van het college. Ik kijk even verder. Had u nog andere punten waar je misschien op zou willen reageren, wethouder Agricola? U heeft een paar adviezen gehad van de heer Wildvank. Eigenlijk zijn dat de enige waar je op kunt reageren. Ja, en is een verzamelplan, gelijkzorgplan, zegt de heer Wildvank. Nou, die is ook zei van alle verzoeken of alle plannen die voor u liggen, vallen binnen de kaders die door u als raad zijn vastgesteld. Of die zijn van, dan zou je zeggen van waarom zou je een aantal zaken uit moeten halen. En die zijn van, er wordt me gezegd van, goh, kijk eens naar die complexe gevallen. Nou, dat hebben we juist gedaan. Die hebben we voordat we ze opnamen in het verzamelplan, zijn die hier in de raad geweest. En de raad heeft erbij gezegd van ja, na discussie. Werk het maar uit. En dat hebben we hierbij ook gedaan. Dus de moeilijke gevallen zijn hiervoor al apart besproken bij u in de raad. Dus misschien is de uitvoering niet zoals u het had gewild, maar de intentie wel. Misschien ook wel even goed om ons te realiseren, wethouder, ik geloof, als ik het niet goed zeg, moet u me verbeteren. Maar het is natuurlijk ook zo dat de verzamelplannen ook voor de indieners het voordeel met zich meebrengen. Onder andere een behoorlijk financieel voordeel. Omdat als ze meedoen met een verzamelplan ook gewoon de kosten lager zijn. Dus wel goed om het even vast te houden. Mag ik in een stemming brengen? Ik kijk gewoon even rond, zoals het nu voor ligt. Mag dat? Breng hem in beeld, Sofie, als u wilt. Daar is hij. Agenda punt 12, derde verzamelplan buitengebied. Voorstel is in te stemmen met de noten van zienswijze en kennisgeving. 2, derde verzamelplan bestemmingsplan buitengebied gemeente Dalfsen gewijzigd vast te stellen. 3, de beeldkwaliteitsplannen Blikman, Kikkertweg naast nummer 13, Landgoed Matteran en Hoevedwarsweg 4 tot en met 6 vast te stellen als invulling van de welstandsnota 2014 voor het deel van het plangebied dat in het beeldkwaliteitsplan is opgenomen. 4, de provinciale overijzen te vragen besluit eerder bekend te mogen maken dan de wettelijk voorgeschreven termijn van 6 weken, artikel 3.8 lid 4 van de wet ruimtelijke ordening. 5, geen exploitatieplan vast te stellen. 6, de tweede wijziging van de lezersverordening vast te stellen. 7, de tweede wijziging van de algemene plaatselijke verordening vast te stellen. En 8, genoemde wijzigingen in de verordening in werk te laten treden op het moment van inwerktreden van het derde verzamelplan buitengebied. Wie van u gaat ermee akkoord? Bent u dat allemaal? Bent u allemaal? Dus met algemene stemmen is die aangenomen. Agenda punt 13. Bestemmingsplan Kernen gemeente Dalfsen 2016. En de heer Kouwe komt weer in de vergadering. Welkom. Ja. Bij dit bestemmingsplan was er, ik hoop dat ik het goed formuleer, maar bij dit bestemmingsplan was er onduidelijkheid over de ontwikkelingen aan de Koesteeg 15-17 in Dalfsen.
En wethouder Agricola heeft toegezegd dat hij compleet beeld probeert te schetsen over de ontwikkelingen aan de Koesdijk. En door de historie na te gaan en in gesprek te gaan met de omwonenden. En dat gesprek dat heeft plaatsgevonden. Daar is informatie over gekomen en op het risico geplaatst. En om te voorkomen dat nu ongewenste ontwikkelingen optreden, heeft het college besloten om de raad aanvullend voor te stellen om na vaststelling van het bestemmingsplan, zo werkt het dan in de techniek, om na vaststelling van het bestemmingsplan direct een voorbereidingsbesluit te nemen, voorbereidingsbesluit over dit bouwvak. Dit is vertrouwelijk aan de stukken toegevoegd, maar nu we dit op dit moment gaan behandelen, kan het uit de vertrouwelijkheid worden gehaald. Dus vertrouwelijk aan de stukken toegevoegd als nummer 13a. De beraadslagingen kunnen over beide punten gaan. En wat mij betreft gewoon een samenhang. De stukken over het voorbereidingsbesluit zijn nu ook openbaar. En bespreken weer in twee rondes. Eventueel vragen eerst. En nogmaals, wat mij betreft over beide voorstellen. En het kan in alle openbaarheid. En daarna een opiërende ronde. Daarna stemming. Wie van u mag ik het woord geven? Meneer Kouwer, CDA. Terug in de vergadering en gelijk het woord. Ja, dank u wel, voorzitter. Gelijk maar van nemen. Eén vraag. Al jaren heeft de fout voor Koesdijk 15-17 op de verbeelding gestaan van het geldende bestemmingsplan. Heeft de wethouder ambtelijk kunnen achterhalen hoe deze fout op de verbeelding heeft kunnen ontstaan? Misschien wel belangrijker, wordt er voor de toekomstige plannen, bijvoorbeeld door scherpe interne controle, alles aan gedaan om soortgelijke missies te voorkomen? Andere nog. Meneer Jutte. Ja, voorzitter, eigenlijk wel dezelfde vraag. Ik sluit me daar heel bij aan. Dit mag niet weer voorkomen op deze manier. Dus hoe gaan we dat borgen dat het niet gebeurt? Dank u. Weer anderen? Meneer Veldhuis? Dank u, voorzitter. Ja, ik sluit me er ook graag bij aan bij die vragen. Maar ik heb nog wel wat extra vragen eromheen. Ik heb er geprobeerd te begrijpen wat hier nou allemaal gebeurd is. En de vraag eigenlijk aan de wethouder is, kunt u nog een keer in het kort en ten aanzien van de Koesdijk uitleggen wat er nou precies allemaal gebeurd is. En ik heb een stuk wel gelezen wat u heeft bijgevoegd om alles chronologisch onder elkaar te zetten. Maar ja, wat ik mij gewoon afvraag, u vraagt eerst het bestemmingsplan vast te stellen. We gaan nu, daarna gaan we het hebben over de vervolg van de Koesdijk. En ik vraag me dan af van, ja, hoe stem ik nou ergens mee in waar we straks niet meer op terug kunnen komen. Een andere vraag die ik hierbij heb is, wat was er eerder in tijd gezien? De gemaakte fout zoals die nu voor ligt? Of het moment waarop de grond verkocht is aan de projectontwikkelaar? En ja, de vraag die wij ook nog hebben is, een fout is toch gewoon te herstellen? Ik bedoel, als we die maken, dan kun je die toch gewoon herstellen. Ik snap wel dat er consequenties aan vastzitten. En die zul je misschien wel moeten onderzoeken. Maar je kunt hem toch gewoon herstellen, of zie ik dat verkeerd? Wethouder, voordat ik naar u toe kom, misschien goed om iets te zeggen over wat een voorbereidingsbesluit is. Een voorbereidingsbesluit is niets anders dan dat u, de raad en het college, de tijd krijgen om na te denken over mogelijke wijziging, zonder dat mensen al allerlei plannen indienen, waardoor die wijziging op voorhand niet kan. Dus het is niks anders dan het creëren van een tijd waarin er even niks mag gebeuren. Daar komt het gewoon op neer. Want anders hoeven wij nooit meer met elkaar te praten in de openbaarheid over wijzigingsplannen. Want dan loop je het risico dat er op voorhand allerlei initiatieven ontstaan die je wijzigingsplannen als het ware dwarsbomen. Dus het belemmert u in uw rol op geen enkele wijze. Het gaat alleen maar over tijd. Dat is één punt wat ik op voorhand misschien even zo mag duiden als voorzitter van deze vergadering. Het tweede punt, u gebruikt allemaal het woord fout voordat de wethouder naar de inhoud toe gaat. Het gaat inderdaad om de fout in de afbeelding. Zowel in de tekst als in de afbeelding is altijd sprake geweest, zowel in het verleden als nu, dat het zou gaan om 4 wooneenheden. Of dat nou 4 onder een kap is of 4 losse. Dus ik zou wel, voordat we straks allerlei procedures krijgen waarin hier in deze raad allerlei fouten zijn toegegeven door raadsleden of wethouders, zou ik echt de precisie van de fout willen hebben gedefinieerd. Wethouder, ik hoop dat u mij kunt bevestigen wat ik net gezegd heb. Voorzitter, misschien zou ik ook nog een korte vraag mogen stellen. Uiteraard, meneer Opvang. Ja. Want aanvullend misschien op datgene wat net door de VVD werd ingebracht. Een fout zou moeten kunnen worden hersteld. Nou, het is geen fout, dat snap ik ook. Het is een kwestie van interpretatieruimte wellicht of verkeerde verbeelding. Laat maar even in het midden wat er precies gebeurd is. Ik denk wel dat we
moeten constateren dat het voor de omwonenden in ieder geval van belang is om, en dat is voor mij ook wel een goed gebruik, om weer te komen tot de oorspronkelijke uitgangspositie en van daaruit te kijken van en wat kunnen we nou verder nog afspreken. En dat was mij ook even niet helemaal duidelijk in alles wat nu in één keer voor lag. En dat was ook een deel van het antwoord wat u al gaf, wat gebeurt er nou met zo'n voorbereidingsbesluit. Maar ik ga er nog wel even uit dat dat beoogd wordt, dat we teruggaan naar de oorspronkelijke situatie. Wethouder Agricola. Ja, voorzitter. Over het voorbereidingsbesluit bent u heel duidelijk geweest. Dat houdt kort en krachtig in, zoals u het geschetst heeft. Fout op de verbeelding, hoe is dat ontstaan? De voorzitter van uw raad schetst het heel duidelijk. Er is ervan, het is nog steeds 4 woningen. Alleen het dichte blokje waar 4 in stond is door wat voor omstandigheden een blokje geworden met een stippenlijntje met 4. Dat is niet opgemerkt door de gemeentelijke organisatie. En daar hebben wij zeer zeker van geleerd. Dus wij zullen voortaan, als de herzieningen plaatsvinden, zullen we daar zeer zeker scherper op zijn, zodat dit tot het verleden kan behoren. Ik heb u beloofd in de commissievergadering dat ik met de omwonenden in gesprek zou gaan. En dat is gebeurd. En er zijn een aantal raadsleden van u zijn bij deze bijeenkomst geweest. De intentie van het college is, zoals het oorspronkelijke plan, 4 woningen. En niet zo, als bij spreken nu ingetekend staat, een 4 onder één kap. Want dat zegt die onderbroken lijn met 4. De ontwikkelaar die legt het anders uit. Maar zo, we hebben ook hier naar gekeken. We hebben nog eens een specialist geraadpleegd. Die zegt van die 4 betekent niet anders dan een 4 onder één kap. Niks meer en niks minder. Maar het uitgangspunt is, terug zoals ook met de omwonenden afgesproken, 4 onder één kap. Of 4 vrijstaande woningen. De omwonenden hebben in het gesprek dat ook aangegeven. Maar ze zien ook, en dat heb ik ook met hun besproken, vanuit een goede ruimtelijke ordening is het niet wenselijk dat die locatie zo blijft liggen. De omwonenden hebben gezegd, nou, wij zijn bereid om met de ontwikkelaar in gesprek te gaan en te kijken naar mogelijkheden. Maar wat voor ons belangrijk is, is kleinschaligheid en ontsluiting van auto's, fietsen en voetgangers op de Koesteeg. Dat staat ook in het verslag wat u hebt toegestuurd. Door het voorbereidingsbesluit, zoals uw voorzitter u vertelde wat het inhoudt, krijgen de partijen tijd om nog eens een keer met elkaar daarover in de discussie te gaan. En wij spreken, u krijgt volgend jaar, omdat deze tijd komt het bestemmingsplan. Dat gedeelte weer bij u in de raad. En misschien ook wel eerder, van met name van hoe ontwikkelaar en omwonenden gevaren zijn. Dat kan zijn, 4 is 4 en er blijft 4. Maar het kan ook zijn dat de ontwikkelaar en omwonenden eruit komen met een aantal vrijstaande woningen meer. Want we weten allemaal, en dat weten de omwonenden ook, met name kabels van 1500 vierkante meter, dat heeft de afgelopen 10 jaar, want het ligt al meer dan 10 jaar, braak, is onverkoopbaar. We hebben het zelf ook gezien. De kabels aan de Inkelaan waren ook die grote. En in ieder geval van die hebben ook herverkabeld. En nog niet zijn die kabels die nu 800, 900 vierkante meter zijn, allemaal verkocht. Er zijn wel een aantal verkocht, maar niet allemaal. Dus in die zin, het is een stukje tijd winnen voor alle partijen om te komen tot een goede besluitvorming in deze, zodat we ook gehoor geven aan een goede ruimtelijke ordening. Dat is wat er voor ligt voor u als raad om een besluit over te nemen. Meneer Rooijakkers. Ik wilde graag een klein ding toevoegen als het mag.
aan de uitleg die de wethouder geeft. Over de verschillende verbeeldingen, de verschillende plaatjes die er zijn gekomen in de verschillende versies van de bestemmingsplannen. En wat daar de interpretatie van is, daar hebben we dan weer de zogenaamde deskundigen voor. Maar wat ook belangrijk is in mijn mening, en dat woord heb ik niet gehoord, is dat in de uitleg en in de tekst en in de titels van die bestemmingsplannen steeds sprake is geweest van een conserverend bestemmingsplan. En dat ook steeds de bedoeling is geweest dat er niets zou veranderen. En ik denk dat dat toch wel belangrijk is dat we dat nog eens even vaststellen met elkaar in deze raad en ook in het openbaar. Dat ondersteunt ook het betoog van de wethouder om het op deze manier aan te pakken middels het voorbereidingsbesluit. Maar het is wel goed om dat nog een keer met elkaar vast te stellen dat het niet gewoon een bestemmingsplan was. Nee, het was een conserverend bestemmingsplan. Het zou niks veranderen. Dank u wel, meneer Royak. Dat is relevant. En dat zie je ook terug in het getal. Het was 4 en het is nog steeds 4. Dus... En van 4 kun je toch niks anders maken dan 4, lijkt mij. Maar goed, de positie van... Doe dan wel even een voorbereidend besluit, zodat in ieder geval het gesprek kan plaatsvinden, zonder dat er feitelijk iets gaat gebeuren of veranderen. Dat is eigenlijk het voorstel wat de wethouder hier doet. En u realiseert zich ook dat als dat gesprek leidt tot een resultaat, dat sowieso weer bij u terugkomt. Omdat dat gewoon een bestemmingsplanwijziging inhoudt, want 4 is 4 en blijft 4. Zolang u geen ander besluit heeft genomen. Meneer Veldhuis. Even ter verduidelijking, dus wij stellen nu het bestemmingsplan vast met 4 woningen, of met stippellijntjes. Zoals het staat. Ja, maar dat is mij nu even niet... Nou, dan maakt me niet zo duidelijk. Klinkt misschien raar of het niet duidelijk is of niet. Maar we besluiten exact wat er op papier staat en geen interpretaties. En ik heb het net aangegeven, betekent dat we het bestemmingsplan vaststellen en gelijktijdig een voorbereidingsbesluit. Dat is wat het betekent. En voor de rest laat ik interpretaties over aan juristen, meneer Veldhuis. Ik ben maar de burgemeester. Ik denk altijd over bedoelingen en dat is zo vaak niet goed. Anderen nog? Zou ik nog toch nog een suggestie mogen of een vraag mogen stellen aan de wethouder? Want inderdaad, de bedoeling, daar gaat het mij ook om. En de bedoeling was volgens mij dat er niks zou wijzigen. En wat we nu doen is dat we de omwonenden eigenlijk op pad sturen met de ontwikkelaar om te kijken waar ze uit kunnen komen. En ik zou er erg voor voelen om eens te kijken of we daar kunnen uitkomen dat we eerst zeggen terug naar nul. En van daaruit kun je volgens mij het gesprek aangaan. Maar nu sturen we ze gelijk al het gesprek in. Kom je in een soort onderhandelingsgesprek terecht. Dat zou volgens mij niet de bedoeling moeten zijn. Vermeden juridische mogelijke complicaties. Het is 4, het was 4 en het blijft 4. En dat mogelijkerwijze andere mensen interpreteren dat het niet 4 is, is aan andere mensen. Maar niet aan het college. Er is geen sprake van een verandering. Het is conserverend beleid. Het was 4, het is 4 en door dit besluit blijft het 4. Ik denk dat we dat echt... Ik hecht er even aan, want anders gaan we hier net doen alsof het iets anders is. En dat is gewoon niet zo. De enige discussie mogelijkerwijze is over de vraag of het gaat over 4 onder een kap of 4 vrijstaande. Nou, daar zou je nog volgens ons in theorie een discussie over kunnen voeren. Anderen niet. Voert het college niet. Dus het is wel helder, ook voor de omwonenden, dat we daar volkomen duidelijk in zijn. Meneer Wildfang, begrijpt wat ik bedoel? Het is voor de omwonenden volkomen duidelijk. Ja, nee, maar ik snap wat u zegt. En omgekeerd snap ik dan niet goed waarom we hier zo ingewikkeld zullen doen. Als het allemaal toch hetzelfde blijft, hadden we het ook kunnen laten bij wat het is. En nu ligt er in één keer een voorbereidingsbesluit. Dus kennelijk is er tijd nodig om het te herstellen. Dus dan snap ik even niet meer wat we nu zitten te doen. Wethouder, waarom wilt u een voorbereidingsbesluit? Omdat in het gesprek met de omwonenden is aangegeven van wij staan open voor wel meer. Want zij zien ook wel dat het wordt niet verkocht. Het is een open gebied, het ligt al 10 jaar braak en van oogpunt van goede ruimtelijke ordening, ze hebben zij ook gezegd van willen we daar wel mee in gesprek met de ontwikkelaar. Dat wil niet zeggen dat het bij spreken dat daar... weet ik, bergen woningen komen, maar stel je voor, zij komen eruit en ze komen tot de conclusie, 6 woningen is verkoopbaar, mooi plan, kunnen we akkoord mee gaan. Dan komt dat bij u voor hier om een besluit over te nemen. Maar in dat jaar dat ze niet tot overeenstemming komen, dan wordt het gewoon weer 4 vrijstaande woningen. Dus we geven wat ruimte, met name om te komen tot een goede invulling van dat specifieke gebied. Maar 4 blijft 4. En de bewoners
zit er niet op te wachten bij spreken dat er een 400 in Kaap wordt. En dat zou ook niet passend zijn in dat gebied. Nou, maar wij hebben hier ook een taak, en dat snappen de mensen ook, op basis van goede ruimtelijke ordening van dat er iets moet komen, wat met name ook passend is en voor hun ook acceptabel is. En dat snap ik ook helemaal. En met dit voorbereidingsbesluit creëer ruimte voor overleg en hopelijk tot overeenstemming. Meneer Hof, gemeenteplan. Voorzitter, mag ik vragen om één minuutje schorsing? Want deze informatie die u net geeft en die wij gehad hebben op de avond van de omwonenden, die kan ik nog niet helemaal bij elkaar passen. Dus ik wil graag even met mijn woordvoerder overleggen. Mag dat? Als u schorsing vraagt, krijgt u die. En u krijgt zelfs 3 minuten. 3 minuten schorsing. Oké, ik zit me... Nou, het is ook al een beetje allemaal taal en het gaat even allemaal precies. Maar goed, ik zit me af te vragen of we langzaam maar zeker elkaar begrijpen. Ik geloof het wel. En als dat zo is, dan kom ik in de eindfase terecht. Zijn er nog laatste vragen die u wilt maken richting de wethouder? Nee. Wilt u nog opinierend iets doen? Volgens mij is al gebeurd. De heer Wildvank heeft ook een aantal suggesties meegegeven voor toekomstige behandelingen. Klopt dat? Mag ik dat zeggen dat er al gebeurd is? Ik wil is? Nog zeggen dat we blij zijn dat de wethouder de gesprekken aangaat. Ja. Ja, en dat hij zich daarbij ook een betrouwbare partner heeft getoond. Als het gaat om afspraken zoals die in het verleden zijn gemaakt. Ik denk het wel. Ik denk dat u daar gelijk in heeft. Meneer Kouwen. Ja, dank u voorzitter. Ja, wat kun je verwachten? Een conserverend plan, dus daar verwacht je ook dat er niks in veranderd is, zoals ook een van de omwonenden aangaf. Het voorbereidingsbesluit kunnen we meegaan. Fijn dat er op korte termijn met de buurt is gesproken. Dat waren we bij aanwezig en dat is prettig verlopen en dat is, geeft veel duidelijkheid. We hopen dat er recht wordt gedaan aan de afspraak uit het verleden en we zien het graag binnen de afloop van de termijn van voorbereidingsbesluit terug inderdaad. Dank u wel. Anderen nog? Hoeft niet? Meneer Jutte, gemeenteplan. Ja, voorzitter, we hebben een schorsing gevraagd, maar we zijn wel met elkaar eens dat we gewoon instemmen met dit voorstel. En ook waardering hebben voor de participatie met de bewoners. En dat graag zo blijven zien. Dank u wel. Dank u wel. Anderen nog? Meneer Wildvank, Partij van de Arbeid. Ja, ik ben op zich wel tevreden met het laatste stukje van de toelichting wat de wethouder net gaf, waarin hij heel uitdrukkelijk uitspreekt wat posities zijn en wat daarin de intentie is van wat hij van plan is te gaan doen. En daarmee is voor mij ook de kous wel af. En zal ik instemmen met het voorstel. Ja, dan ga ik nog... Meneer Royakkers. Ja, ik wilde ook zeggen dat ik mee ga instemmen. En ik wil de wethouder en de ambtelijke staf complimenteren met snelle acties die zijn genomen. Ook na het gesprek met de omwonenden nog. Om met dit voorbereidingsbesluit te komen en om een beetje de kou uit de lucht te halen. Dank u wel. Mag de heer Mild? Stemmingsplan Kerngemeente Damster 2016. Voorstel 1 voor wat betreft de ontvankelijkheid, de inhoud en de overwegingen ten aanzien van de zienswijze te besluiten over een inkomstig de nota van zienswijze en kennisgeving. 2. Bestemmingsplan Kerngemeente Damster 2016, het GML-bestand met een heel lang nummer met daarin de geometrisch bepaalde planobjecten, de bijbehorende bestanden, toelichtingen de bijlagen waarbij gebruik is gemaakt van de ondergrond die is ontleed aan de GBKN-versie enzovoort 10 november 2015 langs elektronische weg en in analoge vorm gewijzigd vast te stellen. 3. De provincie te vragen besluit eerder bekend te mogen maken dan de wettelijk voorgeschreven termijn van 6 weken. Artikel 3.8 lid 4 van de wet ruimtelijke ordening. En 4. Geen exploitatieplan vast te stellen. En wie gaat ermee akkoord? Dat doet u allemaal. Dan is hij met algemene stemmen aangenomen. Krijgen 13a. Voorbereidingsbesluit Koesteeg 15 en 17 Dalsen. Voorstel is 1. Een voorbereidingsbesluit te nemen van perceel en de Koesteeg en Dalsen. En te verklaren dat dit voor dit perceel weer met alle omschrijvingen bij het besluit behorende verbeelding met identificatienummer allerlei beschrijvingen en herziening van het bestemmingsplan Kerngemeente Damster 2016 wordt voorbereid. 2. Te bepalen dat het verboden is om het bestaande gebruik van dit perceel vanaf de inwerkingtreding van het voorbereidingsbesluit te wijzigen binnen het gebied. Te wijzigen binnen het gebied waarvoor het voorbereidingsbesluit geldt. En 3. Te bepalen dat het voorbereidingsbesluit in werking treedt daags na het raadsbesluit. Wie gaat ermee akkoord? Doet u allemaal?
met algemene stemmen aangenomen. En dan als dat agendapunt, dan gaan we nu naar agendapunt 14. Griffieplan 2017-2022 en verordeningen. De woordvoerder is namens het gemeentebestuur, is in deze de heer Nijkamp, voor alle duidelijkheid. Omdat die ook als voorzitter van het presidium verantwoordelijk is, mede verantwoordelijk is, portefeuillehouder is, laat ik het zo zeggen, met betrekking tot dit onderwerp. Voorstel komt rechtstreeks in de raad zonder commissiebehandeling vooraf, maar is wel uitgebreid voorbesproken in de werkgeverscommissie en in het presidium. Deze tekst is aangeleverd door de griffier en ik leid daaruit af dat het niet de bedoeling is dat u daar altijd kritisch op reageert. De heer Nijkamp is als voorzitter van het presidium, portefeuillehouder, dat had ik al gezegd, bespreking twee ronden. Eventuele vragen eerst en daarna een opinierende ronde. Ik hecht eraan u te melden dat het plan van de griffier grotendeels over u gaat uiteraard, want de griffie is dienstbaar aan u. Dus hij heeft geen eigenstandig plan zonder dat het u kan raken als raad. Wie van u mag ik het woord geven? Voor vragen. In eerste instantie. Die zijn er niet? Nee? Het is een heel helder en duidelijk plan. Wie van u mag ik het woord geven voor de opinierende ronde? Mevrouw Schippers. Ja, dank u wel. Hoewel ik niet bij de voorbereiding in het presidium was, heb ik mij wel laten informeren. En ik wil eigenlijk complimenten geven aan de opstellers, griffier en de werkgeverscommissie. Er is veel werk verricht. Het is complex. En het is zorgvuldig geregeld. En de missie van de griffie onderstrepen wij in positieve zin. En we wensen allen heel veel succes. De komende periode ook. Dank u wel, mevrouw Schippers. Mag ik nog anderen het woord geven? Meneer Meijling. Ja, ik val bijna in herhaling, maar ik heb volgens mij al de griffier al in eerder stadium al een aardige veer in zijn hoed gestoken. Ik zeg het netjes, hè. Maar complimenten aan het opstellen ervan, de uitgebreide informatie, verantwoordelijkheden, bevoegdheden, richting toekomst. Eigenlijk alles wat de griffier doet, wordt omschreven in het stuk, dus complimenten daarvoor. Dankjewel. Ook nog kritische opmerking vanuit de raad? Ja, het is wel erg heel gedetailleerd en erg veel. Meneer Nijburg, ChristenUnie. Nou, wij merken dat onze fractievoorzitter erg veel tijd eraan heeft besteed. We hebben hem wel gemist. Ik ga naar de besluitvorming. Mag die in beeld, griffier? Griffiebeplan 2017-2022 en de verordening. Het voorstel is het griffieplan 2017-2022 de verbinding vast te stellen. Tweede, verordening op het werkgeverscommissie voor de Griffie Dalfsen vast te stellen. Drie, de verordening op de organisatie van de Griffie Dalfsen vast te stellen. Vier, de instructie voor de griffier van de gemeente Dalfsen 2017 vast te stellen. Vijf, de instructie voor de griffier van de gemeente Dalfsen zoals vastgesteld op 16 december 2003... in te trekken. Zes, de verordening op de rechtspositie van de griffie Dalfsen 2017 vast te stellen. En zeven, de arbeidsvoorwaardenregeling, delegatiebesluit en mandaatstatuut, griffie gemeente Dalfsen 2010, zoals vastgesteld op 26 april 2010, in te trekken. Wie gaat ermee akkoord? Dat doet u allemaal met algemene stemmen. En de felicitaties zijn aan de griffier en aan zijn collega Mirjam. En natuurlijk ook aan het presidium, die een belangrijke bijdrage heeft geleverd bij de totstandkoming hiervan. Dan ga ik naar agenda punt 15, HR 21, normfunctie, griffier. Ook hier is de heer Nijkamp, de portefeuillehouder. Het voorstel komt rechtstreeks in de raad. Voorbereid door de werkgeverscommissie. In twee ronden, voor zover daar behoefte aan is. Is daar behoefte aan? Heeft u nog inhoudelijke vragen? Opinierend? Meneer Meijer, gemeentebelangen. Is het nou gedefinieerd 2 of is het 2.0? 2.0. Oh, nee, ik geef een antwoord. Wat doe ik nou? Meneer Nijkamp, een vraag. Kunt u die vraag nog even halen? Ik heb gelezen dat de griffier 2 nu, dat het eigenlijk de functiehoudige functie, de nieuwe functie is van de griffier. Ja. Toen dacht ik, is het nou 2.0 of is het nou 2? 2.0. Dat is wat de term tegenwoordig gebruikt wordt. Oh, nee, dit is de 2. Hier gaat het echt om de norm hier, de normfunctie 2. En dat heeft te maken met de 3 die er zijn. En na vrij forse overwegingen hebben wij toch wel met elkaar kunnen besluiten dat nummer 2
in die zin ook echt het meest passende is in de gemeente Delft. Dus u mag hem 2.0 noemen, akkoord. Het was meer als grap bedoeld hoor. Het is de middelste van de drie. Andere nog vragen? Mag ik hem gewoon, mag ik hem in stemming brengen? Of wilt u nog opinies uitbrengen? Nee hè? Stemming. Agenda punt 15, HR21, normfunctie griffier. Voorstel is om per 1 juli 2017 met terugwerkende kracht tot 1 januari 2016 de HR21 normfunctie griffier 2 schaal 12 vast te stellen. En 2, de huidige lokale normfunctie van griffier per 1 juli 2017 in te trekken. Wie van u gaat daarmee akkoord? Dat doet u allemaal. En dan is daarmee dat besluit genomen. Dan krijgen we agenda punt 16, vaststellen besluitenlijst, 29 mei. Volgens mij zijn er geen opmerkingen. Dan stel ik hem vast. Dat staat erbij. En anders, u heeft uw kans gehad, heeft u niet gebruikt. Ja, akkoord? En dan ga ik naar agenda punt 17, ingekomen stukken. Openbare lijst van ingekomen stukken. Wie van u? Nee? Niemand? Lijst van mededelingen? Ook niet? Dames en heren, ik ben bij de sluiting. Voor dit seizoen? Nog voor 10:30. Ik heb er misschien iets te strak voor gezeten, maar goed. De besluiten waren er niet minder om, laat ik het zo zeggen. Voorzitter, geeft niet, want de griffier trakteert zo meteen. Ja, de griffier trakteert. En... Ik maakte een opmerking tussendoor juist net in een vergadering die ik wel van belang vind. Om toch te herhalen, ik bedoel, ik weet allemaal niet wat er, ik bedoel, ik ben ook maar voorzitter en ik zie ook wat er in deze vergadering gebeurt. En heel veel dingen zie ik natuurlijk niet wat er buiten deze vergadering gebeurt. Maar wat ik in deze vergadering gezien heb, is dat u erin geslaagd bent om op miraculeuze wijze ervoor te zorgen met elkaar dat een aantal besluiten genomen zijn die ook net zo goed niet genomen hadden kunnen worden. Als u dat, als u met uw amendementen niet de zaken bij elkaar gebracht had. Ik wil u daarmee feliciteren en ik vind het ook kenmerkend voor uw werkwijze. Ik wens u een prettige reces en alle goeds. En ik hoop u heel erg graag terug te zien na de vakantie. En ik sluit de vergadering.